En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren, Noorderwien Live. Leuk dat je erbij bent. Komende 3 uur in ieder geval een heel soort muzikaal vertier. Met ik verhaal voor, achter de bar, van het muzikant natuurlijk evenementen. Er zit al wat op stapel. Ik hele bijzondere bijeenkomsten nog in verband met het goede doel. En ik heel bijzonder in ieder geval, Joert, vind ik 2 gasten die ik heel vertrouwd achter de bar zetten had. Weer wel aardig. Ze dan ben we eindelijk eens een keer van het eiland en dan we voor het wemmetje bijna achter de bar zetten. Nou, je hebt veel hem al omkomen. Ik had toen Tess en Hessel, ze komen bij van Skielge. En bij hun hele circus zullen ze in maart, 14 maart, om correct te wijzen, weer verhuizen naar Ahoy. Vertrouwd terrein van hun natuurlijk. Want dan zullen ze een optreden waar. En van de week werd ik bekend dat Hessel in ieder geval wat het grote publiek onbelangrijk voor het laatst jongensil. Ik hoop in de kroeg wel. Allereerst, straks tussen jou en trein of jou of jou, ik geef het limmer hoe je hem had, maar leuk dan er binnen, welkom. En vanuit de groenfamilie had gecondoleerd ook. Ja, that's life. Het hoort bij het leven. Het hoort bij het leven, hè? Je vader, Mijn vader, ja, gisteren overleden. hoe oud is hij geworden? Ja, 90, bijna. Op een paar maanden na. Dus ja, fantastisch leven gehad. Nooit ziek geweest eigenlijk. Niet noemenswaar. Dus ja, wat wil je nog meer? Hoe krijg je het voor elkaar om hier te zitten? Ja, maar goed, het zou hij ook gedaan hebben. Ja, Was het zo'n levensgeniet? ja. Hij is het pluk de dag. Ja. En dat is gewoon, ik vind ook, we hebben gisteren alles geregeld. We hebben het allemaal goed voorbereid. We hebben hem goed begeleid op zijn laatste ademtocht, zeg maar. Dus wat wil je nog meer? Tessa hield zijn hand vast zelfs. En had nog even geskypt met zijn andere dochter. Dus wat wil je nog meer? En toen, of met zijn andere... Nee. Ja, Son is een kleindochter, ja. Oh ja, tuurlijk. Dat heb je dus nu wel. Het is een beetje het zijn warrige dagen natuurlijk. Ja, maar dat leidt ook af dat ik hier de grootste chaot altijd ben. Dus dat Ik moet nog wennen dat ik wees ben nu. Dat is wel een apart gevoel. raar gevoel. Hè? Ja. Tess, ook jij gecondoleerd. Jij belde mij met het verhaal. En nou, ik had gelijk zoiets van, nou jongens, tuurlijk, we zien elkaar over 2, 3, 4, 5 weken wel. We zijn bezig om dingen geweest om te zetten. Toen zei op een gegeven moment, wij gaan op karakter op die boot zitten. We komen naar je toe. Ik vind het echt wel fantastisch, maar ook heel bijzonder. Ja, nou ja, kijk. Hoe is het met jou? Ja, heel goed. Heel goed. Nou ja, dat zeg ik misschien wat een beetje warrig. Want er zijn natuurlijk, dat is wel een hele toestand natuurlijk, veel regelen, veel doen. Nou ja, je wilt hem nog niet kwijt, hè? Je wilt hem nog niet kwijt. Maar aan de andere kant was het voor hem oké. En wie zijn wij dan? Hè? Als het voor hem goed is, dan moeten wij daar ook vrede mee hebben. En het is allemaal super mooi gegaan. En inderdaad, ik belde jou een beetje in paniek op. Ook van, En terecht. oh jee, hoe gaan we dit allemaal doen? Ja. Maar dan ben je even een dag verder. En ik ben eigenlijk ook gewoon heel blij om hier te zijn. Het is ook wel even een mooie afleiding. Even wat anders. En we gaan maandag afscheid van hem nemen. En dat hebben we goed voorbereid. En het is oké zo. We nemen een borrel op hem. We gaan na de begrafenis hebben we bier en bitterballen, zeg maar. Ja. Want hij heeft, dat zeg ik, hij heeft zo'n mooi leven gehad, die man. Dus ja. En hij heeft gewoon echt niks. En op het laatst had ik ook zoiets van, ik kon geen enkele reden meer bedenken waarom hij nog langer moest leven. Want het was gewoon ook op. Het was gewoon op. Het vaccinelichtje was uit. Gewoon klaar. Die voor jullie niet. Mooi dat jullie er zijn. Mooi dan er binnen. Yes. We komen bij hem. We gaan flitsen tussen jouw trein of jou. En gaan nog optreden. Een aantal noemers. En dat al jaar omdat 14 maart nogmaals het feest in Ahoy is. En Hessel in ieder geval van het grote publiek zijn had. Dan is het wel mooi geweest voor de laatste keer. Mooi dan binnen. Welkom. Dankjewel. Ik herinner om de bar heen. Voordat we naar de eerste muzikale gasten gaan. Regina, bijzonder verhaal dit. Nou, ik vind het inderdaad wel heel mooi wat Hessel zei. Ten hek van die borrel op het leven. We kwamen de krek achter of Hesselkamer achter waar ik ben. Want mijn zoon Jim, die had ooit naar de Skelling gestuurd. En ik leesde in mijn dagboek, ik hoop dat er Hessel treft. Ja. Dat is waarschijnlijk wel eens gebeurd. Ja. Maar net, snapst wel in de muziek. Ja. En nou tref ik Hessel en dan kan ik dat eens een keer vertellen. En wij wilden net condoleerd worden destijds. Nee. Want Jim die wil dat we dan zijn van gefeliciteerd met het leven met. Was het belibben haast. Zullen we dat allemaal vieren? We vieren het. Ja. Ik zeg proost. Een gekke daar juist, daar zit ik er eerder bij, want we zien Jurek maar Griet Wist, maar het leven vieren, gaat naar je cd vieren, maar al die gasten omheen, een gastenlijst van hier tot Gunder, en die bellen me juist de man op, en dan ben ik aan de Griet film, jongen, dit werd hem net. Ik denk, oh gosh, en toen bellen Tess, ik denk, zo, this is life, we redden er altijd mee. Dat is nog een paar leuke clips, ben we gek op. Nou, daarom. Maar zo, we binnen alle jaar. Vanaf dit plak Griet Betterskip, we plannen binnenkort een complete uitsturing voor die, dus dat komt wel goed. We hebben prachtige mensen hier, we hebben mooie muzikanten, we gaan het redden. Nou, ik denk, het wordt een feestje van de middag. Ja. Goed zo.
Lekker gotisch. Nou, precies, ja. Maar dat Wat is vies- wel heel goed, hè? Wat vies van het naar je kleed hebben we gekregen van Adrie de Boer? Oh, wat leuk. Is dit van Adrie? Ja. Zit zijn DNA erin? Ja. Nou, dan maak ik aan zijn een stiepje. Eerst automatisch de jongens die erop zit. Nou goed, ja. Mooi om er binnen. Publiek, mooi om er binnen. En again, ja, ik moet ook zeggen River Jordan, maar geen eigenlijk eerst even naar Hermine. Want Hermine kwam als jonge dame bij ons al in de studio. En ik bij de omroep trouwens had een geweldige stem. Jongs. Jonk nog volle meer. Organiseert dan een band om haar heen. Of is het kijk door eens omgaan? Hermine, leuk dat je weer eens best. Ja, bedankt. Ja, goeie. Welkom. Dank u wel. Bist u begonnen met deze band of is de band bij die onder de slag hier? Eigenlijk, Pauline en ik die zong best wel vaak met mijn koor. Ja. En toen hing we al zoiets van, oh, wat is dat leuk om een keer een band te beginnen. En toen zei mijn man, Richard, van, wat lijkt me een hartstikke goed plan. En misschien leuk om wat meer muzikanten erbij te vregen. En hij wil dan wel gitaar spelen, dus zij is het een beetje begonnen. Ja, Stel de band even voor als het wordt. Richard, Pauline, doe, Hermine. dat is Danny, Richard en Matthijs. Danny Rood in Holm, wennen, Jerk. Ja, klopt. Ja. Ja. Ik versta Fries heel goed. Ja. Versta... Ja, dat mag daar echt wel gauw oppikken. ja. Daaronder de serie. Mooi dat de binnen was. Je heet River Jordan. Je zit elk wat in de wereld van de gospel. Maar dat vind ik fantastisch. Dat ik dwars uit te stralen en te vertellen. Of maak een rally pops is het zien. Wat is het eigenlijk? Ja. Het maakt mij echt niks uit, jongens. Ik ben net van de hokjes. Je bent gewoon River Jordan, een fantastische band. En daarom had je me uitnodigen. En voor de rest. Maar wat ik zeg, speel je met Prot in Tjerken of zit je met wel in een regulier muziekcircuit? In principe gewoon in onze kerken. Ja. En ons doel is echt wel om mensen te bereiken met het evangelie. En ja, De wereld in. precies. Ja. Bijzondere dag. En laten we bijzonder beginnen met het eerste nummer van hem. Hoe heet dat? Het nummer heet When He Comes. En het is kreun terug Danny. Lang mee bezig geweest? Ik denk, 2-3 maanden, zoiets. Ja, het is Engelstalig. Waar gaat het over? Het gaat eigenlijk over de terugkomst van Jezus. Er is heel veel kwaad in de wereld, ook heel veel goede dingen. Maar de Bijbel geeft een profetie dat Jezus op een dag terug zal komen. En daar gaat het lied over. Live in Noordwien. River Jordan. Open your eyes to His word. Open your mind to His grace. He's coming again on a day that God only knows. Render your ears to His voice. Render your heart to His love. He's coming again for His bride in heavenly robes, pure and white. When He comes in the clouds, then you know salvation is near. When you hear His voice from above, you will rejoice in His wonderful love. When He moves through the air, then you know your freedom is there. When you fly into the blue, angels will carefully take you through. Don't be deceived by the world. Don't be impressed by its charm. It's whispering, flattering words that will do you harm. Shoop-a-boop-a-boop, don't let it smother your flame. Don't let it darken your view. When somebody laughs at your faith, 'cause His promise will prove to be true. When He comes in the clouds, then
then you know salvation is near. When you hear his voice from above, you will rejoice in his wonderful love. When he moves through the air, then you know your freedom is there. When you fly into the blue, angels will carefully take you through. Trust in the words of the one that gave up his life for you. Believe in the works that he's done. Shoo-ba-boo-ba-bwee-boom. Trust in the hands of the one preparing a place for us. Believe in the glory that he wrought through the cross. Ba-doo, ba-ba-da-ba-ba-da-ba-bam, ba-dum, da-da-da-ba-ba-dum, ba-da-dum, da-ba-da-ba-ba-da-ba-bam, ba-da-dum, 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 ba-da-da-da-da-da-da-dum, ba-da-ba-dum, da-ba-da-ba-wee-day, ba-da-dum, da-ba-da-ba-ba-da-ba-bam, da-da-dum, ba-da-dum, ba-da-bum. When he comes in the clouds, then you know salvation is near. When you hear his voice from above, you will rejoice in his wonderful love. When he moves through the air, then you know your freedom is there. When you fly into the blue, angels will carefully take you through. Angels will carefully take you through. Angels will carefully take you River Jordan, geweldige muzikant, gewoon een fantastische zangeres. En mooi dat hem er binnen, tot straks. Blijf lekker hingen. Ze krijgen nog meer nummers hier in de studio van hen. Ik ga weer even waarom naar Vrienden Weekend. Dan gaan we er al even omtekenen hoe jong en jong is het Safir. Want er komt een benefiet in Seelen-Skaaf. Ik zit er nog maar even bij. Voor Chantal. En Chantal is 34 jaar oud. Is een mem van een 13-jarige dochter. En haar leven gaat net echt letterlijk oorlozen in tjenstelling. Ze is slim ziek. Zij hield nog voor een operatie. Marieke Meijer wie Vrienden Week al even. Ik zei kom na je week vrede waarom. Doe het nog een keer. Ze had intussen een artiest in mijn naam. Ricky, die zit daar. Die zal aan zijn optreden. Marieke, nog even één keer kwart het verhaal van Chantal. Voor de mensen die dat Vrienden Week mist hebben. Wat is er met hun hoorn en waarom hij hem hield nodig? Oké. Nou, ik probeer dat weer heel kwart te doen, want de vorige keer doe ik dat heel snel. Nou, wie de volgende keer? Ja, maar wel van de nervositeit. Het is eigenlijk heel kwart. Chantal, haar zus, is straks ziek in de uitzending. En ik kan nog meer vertellen natuurlijk hoe haar ziektebeeld. Maar wat Chantal eigenlijk nodig heeft in het heel kwart, is dat haar nek vast wordt zetten onder de romp. Terwijl zij een verbetering op leven krijgt van 50%. En net met 24 uur per dag in een prikkeloze kamer met verbluwen. Ja, want dat is op dit staat het geval. Zij leidt echt letterlijk op bed met de gardien dicht in het donker. En nou, ze kan 10 minuten communiceren met mensen. Nou, ik ben maar heel eerlijk. Vind ik moeilijk, maar op het moment communiceert ze weinig. Weet ze iets van dit al? Ja, zeker. Want ik ben op het moment mantelzwaarster. Oké. Voor iedere nacht in de week. Was een beetje op diezelf, hè? Ja, zeker. Dat zeker. stemke zit heeg hier ook wel. Ja, de adem zit heeg en dan zit het stemke heeg. Maar dat is ook heel logisch. Dat neem ik ik maar even zoals het is. Nee, maar het gaat gewoon erom dat we jong gewoon een hele mooie joen hebben. En dat we straks nog wel wat meer kunnen vertellen over de inhoudelijke zaken van Chantal haar ziekwijzen. Het is gewoon heel erg nodig. Als ze die stabiliteit krijgt, dat is in Barcelona. Er is één dokter op de wereld die ingreep. Ik zo bizar! Praat me er net van. Bizar ten top. Maar we zijn er haast. We hebben echt al heel veel binnen. Waar zit je hem op? Ik heb het misschien niet door en heb meer, maar mijn vriend zei ongeveer rond zo'n 70 al. En we hebben 100.000 nodig, dus we zijn er al haast. We zijn er haast. Maar we hebben echt heel veel hulp nodig. Dus nogmaals, alsjeblieft, kom je naar Seelen-Skaaf. Pay what you want. Alles gaat in de pot.
Met Jack Bottleneck, als je bent, Sidetrack, State of Heart, Bad Heart, Tribute, fantastisch. Marieke Meijer zit je naast me, Eigenwijs Popcorn, Rinke Schroor, Hedy Rebel. Zo kijk nog even terug in. En Ricky Nieuwland van Houten. Zullen we daar maar even hinnen? Nou, dat lijkt mij een goed idee. Kist u even, Mike Revendel. Ja, dankjewel. Salenskaaf, dames en heren, zet het in de agenda of het goed net is. Je kunt het zo wel onthoren, toch? En dan show ik nog fantastische muziek. Pay what you want, zeggen we dan. Marieke rent even mij. Ricky, hoi. Hi. Hoe lang jongst u al? Nou, 25 jaar Ja, hè? ongeveer, ja. Echte liefhebber? Echte Leeuwarder. Ja. En toen Marieke zei, worst komen jong om mij te doen om dit benefietconcert voor het jaar zijn. Ja, direct. Ja. Zijn we even jongen? Nou, graag. Ik vind het leuk, dat is de best. Van de eerste kerk in deze Noordwest studio. Hoe heet het nummer dat we eerst? Mama, he's crazy. En Marieke, dus jongens mij? Nou, kom op, joh. nee, ik wil nog wel even iets leuks erbij vertellen, want dit is wel heel bijzonder. Ricky is je net al innig om voor mij te zongen, maar ik kom mij de hele dag te steunen, dus dat is geweldig. En ik jou haar lessen, wij werken met Sint aan aan haar stem. En dat is geweldig. Dus maak ik alsjeblieft een heel groot applaus voor deze engel. Ricky, live in Noordwien! Mama, I found someone like you said would come along. He's a sight and so unlike any man I know. I was afraid to let him in, 'cause I'm not the trusting kind. But now I'm convinced that he's heaven sent, that must be out of his mind. Mama, he is crazy, crazy over me. And in my life is where we said he always wants to be. So in love, he beats all I ever see. Mama, he is crazy. He's crazy over me. And Mama, you always said you better look before you leave. Well, maybe so, but here I go, letting my heart lead me. He thinks I hung the moon and the stars, but I think he's a living dream. 'Cause there are men, but once again a few are falling between. Mama, he is crazy, crazy over me. And in my life is where he says he always wants to be. I never been so in love. He beats all I ever see. Mama, he is crazy. He's crazy over me. Oh, yeah, Mama, he is crazy. He's crazy over me. Ja, geweldig. Ricky. Ze daarna nog een nummer, maar toch even praten. Wat een verhaal hè, van zijn Chantal. Ik bedoel, best saai jong, dan lijst in een donkere kamer. Ja, verschrikkelijk. Bizar, hè? Ja, heel erg. Ja. Ja, hij had geen woorden voor natuurlijk. Dus Nee. daar moeten we wat mee dan. Hè? Ja, ik vind daar moeten we heel wat mee doen. En ik vind dat er vanavond heel veel mensen moeten komen. Ja. Echt. Kom ik mooi optredens, dus mensen hadden nog wat doen. Ja, zeker. Dat wordt een superavond. Echt, we maken er een groot feest van met elkaar.
Prima, Marieke op paard. Dus zij is al, ik zong al heel lang. Ja. Als de singles uitbrachten, dat soort dingen. Of is het vooral betere kroegje werken? Hoe werkt dat? Nou, nee, kroegjeswerk heb ik wel gedaan, maar dat ben ik een beetje klaar mee. Mag er maar doorheen razen. Ja, nee, ik doe het echt super omdat ik het leuk vind. En ik treed nog wel eens met mijn broers op en dat soort dingen. Gewoon lekker voor de fun. Gewoon voor de fun, ja, heerlijk. Wat is jong doen? Wist het al of mag er nog een nijdenken? Nee, ik weet wel wat ik aan doe vanavond. Is er een tipje van de sluier? Nou, ik ga nog wat country nummers zingen. En natuurlijk het lied wat ik nou straks ga zingen. Dat vind ik heel toepasselijk voor deze avond. Voor Hoe heet deze het? benefit. You Needed Me. Sim voor Nou, meteen maar. Ja, vind ik wel. Dames en heren, Ricky, live in Noorderwien. Cleared my mind. I sold my soul. You bought it back for me and helped me up and gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again. Face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's you, I can't believe it's true. I needed you, and you were there. And I never leave, why should I leave? I'd be a fool. 'Cause I finally found someone who really cares. Was cold when I was lost. You took me home. You gave me hope when I was at the end, and turned my lies back into truth again. You even called me friend. Gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. Fantastisch. Dankjewel. Ricky Jong, een van de artiesten die optreden zullen bij het benefiet van Chantal dus. Seerle Skaaf, net stenen maar erin. Ricky, Ja. dank u wel. Alsjeblieft. Succes. Graag gedaan. Tot de volgende keer. Goed. En wij gaan naar het Nijsta. Even weg met onze complete stedentrips. 4 of 5 dagen Berlijn al vanaf €89. Praag of Parijs al vanaf €99. Bekijk al onze andere stedentrips op effenweg.nl. Zo!
Oh, dat is leuk van Social Deal. Ik kan dit jaar dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Nee, op omroepfriesland.nl en de Omroep-app. Omroep Friesland, alles Friesk. 24 oerendijs, non-stop, Frieske muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. De grootste Frieske hits, maar ook de mooiste harkzangjes. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. Wil jij dit jaar ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. Blaasontsteking? Ga naar Trekpleister. Lucovitaal D-manose blaasontsteking bruistabletten voorkomen herhaling en helpen bij de behandeling. Lucovitaal is krachtig en goedkoop. En nu 1+1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is terug onder oren met Pieter Wilkes hier in de studio en de band River Jordan zal optreden. Maar is het Nijs de provincie met Dieter Science? Er zijn geen gegevens van patiënten buurt maken bij de cyberongeval deze week op ziekenhuis MCL in Ljouwert. Dat blijkt uit onderzoek van het ziekenhuis. De hackers zijn net verder kwamen als de digitale doormatten. Toch bleven de externe systemen voor eerst nog offline. Het Citrix-systeem is nog net veilig, zei Gerard Akkerman van het MCL. Zeg maar de communicatie tussen MCL en de buitenwereld draait, dat nog steeds niet helemaal veilig is. En daarom hebben wij ook besloten van dan zetten we die systemen nog niet open. Ook al zou dat technisch kunnen, dat doen we niet, omdat we de veiligheid dan niet 100% kunnen garanderen. En maandag komen de eerste echte updates van Citrix, dat is het systeem. En aan de hand van dat moment bepalen we of we de systemen weer openzetten. De jeugdbanktolken die gaan na weekend oerlis met de Tweede Kamer over betere vergoedings en over de kwaliteit van de tolken. Het beteer komt na een week van actievieren terug de tolken. Jood is er een demonstratie bij het gerechtshof in Ljouwert. De tolken willen meer yield voor het werk dat ze doen, want het tarieven bij zo'n jongetje 81 net verhegen. En ze wil voorkomen dat er tolken komen met een leger niveau. Het Rijk zet daarop in omdat er nou te min tolken wezen zoenen. Voor de tolken zelfs is dat net zo, maar wil zij geen werk voor het Rijk doen voor zo'n leeg tarief. Het plak dat de 2 baggerdepots van Wetterskip Friesland komen bij Raad is net ideaal, maar wel de beste optie. Dat zei het Wetterskip in reactie op de zwaargen van de vogelwacht in Raad. Die is leuk omdat de 2 depots dicht op vogelgruidegebieden komen, wil staan na jaren eindelijk responsies skriezen zitten. En de vogelwacht is benauwd dat die nou versteurd worden zullen. Het Wetterskip zei dat hij nogal wat lang pensioen had er in de omjouwing en dat dit stik groenkeersen is omdat hier de minste skiën onder natuur wezen zal. En alle vergunningen die bin gewoon in de water, zei het Wetterskip. Leerlingen van het Christelijk Gymnasium Beiersnauwdee in Ljouwert die binnen al dagen achter de naaimachine kroept. Ze hebben boedels maken van kangoeroes in Australië vanwege de ramp met die grote bosbranden. Jood had de band de laatste naailes onder begeleiding van docenten Elske van der Sluis. We kennen natuurlijk allemaal de beelden van de bosbranden. En ik dacht, 1 en 1 is 2 eigenlijk. Hier kunnen we wat mee, dit kunnen we doen met de leerlingen. Het is gewoon hartstikke mooi om iets heel kleins, heel klein steentje bij te dragen. En ze leren er iets van, want we kunnen zo heel mooi volgens een patroon deze buidels maken. En dan het waar. De loft is bruin, het is wel meer droog. Er zit een matige zuidwestelijke wind en het is een graad of 10. Morgen dan hebben we kans op een paar buien, maar de zin kan direct bij komen. Dan wordt het 7 graden. S'nachts is het droog en dan is het 6 of 7 graden. Alsjeblieft, uw auto is weer tip-top in orde. Ik kies voor vertrouwd onderhoud van Autovakmeester. Voor alle merken, altijd in de buurt. Kijk maar eens op autovakmeester.nl. Je zwager zegt, die nieuwe Man in Black, die moet je zien. Je collega zegt, nieuwe buren, in 1 adem uitgekeken. Wij zeggen, Guiding. Het nieuwe magazine voor de beste series en films van Netflix, Videoland en alle andere aanbieders. Guiding, nu in de winkel voor €2,99. Of bestel hem via eerstlezendankijken.nl. Jumbo start het jaar goed met extra voordeel. Met bijvoorbeeld aardappelen, een zak van 3 kilo, nu 1+1 gratis. En nu ook heel voordelig, Wapenaar kaasplakken 1+1 gratis. En Optimal drinkyoghurt of kefir, 2 pakken voor €2. Een goede start. Start bij Jumbo. Nieuw, Guiding.
Nu in de winkel. Of bestel hem via eerstlezendankijken.nl. Gun jezelf deze koude en donkere winterdagen het comfort van Prominent. Kom naar een van onze winkels en ontvang nu €400 inruilkorting. Kijk op prominent.nu voor een winkel bij jou in de buurt. Prominent, de stoel die je beweegt. Zo, 2020 staat al in de stijgers, pa. Tijd voor een nieuwe bus. Ja, dan kunnen we mooi aan de weg timmeren. Ja, maar dat is wel lastig kiezen. Nou, dat valt wel mee hoor. Want bij Opel profiteer je nu van een gratis upgrade naar automaat en 5 jaar 0% rente. Op de nieuwe generatie Opel Combo, Vivaro en Movano. Alle drie met een hoog laadvermogen en trekgewicht. Ga nu naar de Opel dealer. De Frieske Opel dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Omroep Friesland. Ja, natuurlijk. Geven we terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Het leven vieren. Zo zijn we super leven mee. De beide haardgasten straks. Nou ja, wat reis als ik optreden. En wie het weinig praten over het concert. 14 maart kan natuurlijk bij de gasten van Skilge. Ja, kijk, een week gewoon Hessel of net? Ja, het is natuurlijk een bizarre week. Ja. Het versterken van die hype, maar daarvoor al de publiciteit om. Dat is het onjong huis van nou. Ik doe nog één keer al hooi en dat is mooi geweest. Ja, op een gegeven moment dan zit je erover na te denken. Elk groot project neemt gewoon 1,5 tot 2 jaar van je concentratie. En dat is gewoon dat is best wel zwaar. Ja. Dat is best wel zwaar. En veel. Ja. En ik had nou zoiets van, ik word in april 65 en dan vind ik het genoeg. En dan gaan we blijven lekker op de Schelling spelen. En de grote concerten, die hou ik voor gezien. Ja, ik vind het ook niet meer voor mij prettig om weer 1,5, 2 jaar alleen maar die focus op zo'n groot project. En dan, op een gegeven moment ben je daar klaar mee. Nee, maar het zit je zo afelijk, maar je hebt nog vol meer publiciteit. Je hebt morgen, je hebt jong, we hebben om naar Skilge en dan morgen we hebben om naar Amsterdam. Ja, WNL, op zondag zitten we ook weer. Ja. Dus het is... het is allemaal hartstikke leuk, maar wel heel intensief. Het moet wel even gebeuren. Ja. Dus, maar goed, het is voor hem het laatste grote, maar ik stop niet hoor. Nee, duidelijk is. Ik ben al lang geen 65. Nee, en niet stoppen met zingen, daar heb je te veel te mooie stem voor. We komen straks weer bij hem, Tess en Hessel dus van Skilge. Pieter Wilkers, leukste best, welkom jongen. Nou, dankjewel. Ja, dus hoe is het met Griet mij, maar ja. Nou ja, Griet leidt thuis. Ja, die is wat griepig en die is net goed bestemd. Dus ik moet het nog wel nog doen. We redden het zei ik wel en dan nodigen we die mij Griet nog een keer uit toe een tijdje dat ze weer beter is en dan maken we dan het feest. Maar we kunnen mooi straks even praten, want doe hast het altijd druk en met altijd projecten. Ja. Komt dat er wel goed, toch? Ja, nou ja, dat is natuurlijk alleen maar luxe. Hè? Dus ik kom je net even vervelen. Nou, wat wil je nog meer? Hè? Je doet wat je het leukste vinden om te doen. Berenburg drinken, Chimmerg ook, hè? Ja, we zitten ook in de Berenburghandel nou, ja. En in de Berenburg bonbons. Ja. Wie had dat nooit gedacht? Geef we straks te praten, Peter. Leuk, dus de best. Terwijl ik met Johannes, natuurlijk Johannes Riepma, muzikaal leuke dingen onderwaan. Maar ik geef weer naar River Jordan. Hoe lang besteed je hem eigenlijk al? Vorig 1 november ben je begonnen. Oké. Jullie zelfs. Ja. Time flies. Ja, inderdaad. Ja. En je bent intussen touwen wat eigen noemers inmiddels? Ben je zelf aan het screwen? Ik ben zelf aan het screwen, ik zelf nog net. Maar in ieder geval, Danny die had een paar nummers screwen. Dat is een beetje de songscrewer van de band? Ja, maar Matthijs ook wel. Ja. Dus, en die lieten we dan zo meteen al hier. Nou ja, dat is toch allemaal? De jaren in ieder geval. Dus, welke je hem nodig aan? Hij koos de pijn. Live in Noordwien, River Jordan. Hij was verlaten, werd door iedereen veracht, verdrukt, geslagen.
gegijzeld en was niet langer menselijk meer in zijn verschijning. Maar hij neemt de golven weg, laat de wolken zwijgen. Hij leidt je aan zijn hand, want hij kent de strijd waar jij onder lijdt. Hij koos de pijn voor jou, zodat jij kunt blijven leven. Hij werd als een van ons, hij kan je vrede geven. Hij koos de pijn voor jou en werd op het hout geslagen. Als koning weer opgestaan, heeft hij al je schuld gedragen. Duister was de zon toen hij om hulp heeft gebeden. Luid gaf hij de geest toen hij diep begaan met jou en mij. Alles heeft doorstaan. Maar hij neemt de golven weg, laat de wolken zwijgen. Hij leidt je aan zijn hand, want hij kent de strijd waar jij onder lijdt. Hij koos de pijn voor jou, zodat jij kunt blijven leven. Hij werd als een van ons, hij kan je vrede geven. Hij koos de pijn voor jou en werd op het hout geslagen. Als koning weer opgestaan, heeft hij al je schuld gedragen. Ja, mooi. River Jordan, straks dus nog een aantal noemers. Straks kijk ik toch naar Pieter Wilkens. We gaan nou een aantal evenementen. En dan gaan we nog even een kwart op praten. Straks ga ik daar meer over. Boek Winterboek. Mooie titel trouwens. Feest van Schreeuwers en Lezers met live muziek. Een sterke verhaal. Zo, dat laatste vind ik toch ook wel te gek. Het zal plakvinden 21 januari in Snits in café De Bakkersdochter. En met 2 dames. Ik weet niet dat er meer in de organisatie zitten. Maar die in ieder geval hun daar bemoeien. Matje de Jong en Hilde Talsma. Al vaker te gast geweest bij u. Leuk om te binnen. Welkom. Hoe is het? Ja, poe best. nog. Druk maar de schroeverij, hoor. Ja, smoordruk. Ja, dat is geweldig, hè. Dat is... we hebben het verdoren. Ja. Wat moet dit voor Mickey worden? Jong bedoel ik, sorry. Als je vrienden hier hebben wij de boek Zimmerboek hoor. Dat weer de eerste keer in Drachten. En dat weer zo leuk en zo gezellig dat we door te jaren boeken van Friesland. Dat ze zijn van eigenlijk zoen we dit wet wel maken. Dus nu hebben we boek Winterboek. Al wisselend mensen die het verhaal vertellen, vallen en mijn muziek. De schreeuwsters staan erop. Die 5 die komen maar een kwart verhaal. Maar thema Koek en Sophie. Maar dan Sophie als damesnaam, zeg maar. Dus ik ben heel benijd. En we hebben Wijman van der Werf als muziek. Dus het wordt heel gezellig. En was nog steeds in het verlengde een beetje van de vorige keer dus. Maar toen we je in december dwaan. Groot succes dus. Ja, dat was fantastisch. Toen hebben we het in Café Marktzicht gehad in Drachten. En dat was inderdaad helemaal de midzimmerjoen. Dus een lekker julbiertje erbij. En sterke verhaal, goede muziek. En we zijn dat nog eens. En nou een wintereditie. Nou, dat wordt fantastisch. Dat joukje op een briefje en dit café, de Bakkersdochter. Ik ken het net, maar... Must komen. Ja? Het is een fantastische, echt een fantastische hut. En you're gonna like it. Ja, echt. Alvast, waar komen we er? Henk van der Veer, Willems Koorstra, Boukje Sielstra, Sipke de Skiffert en Klaas Jansma. Daar ben ik wel persoonlijk in. Hè? Ja, met heel veel skaten schreeuwers. Maar die kies wel in de kroeg erbij, hè? Die kies wel in de kroeg te praten, ja. En dat is ook de bedoeling voor mensen die in eerste instantie misschien net zo volle hebben Frieske boeken en literatuur om het echt leegdrempelig te houden. Daarom in een verhaal net te lang en... maar dat het wel gezellig is en dat mensen met elkaar weer in contact komen, met elkaar praten, schreeuwers komen er.
Dus we hopen dat het weer correct zo leuk wordt als boek Simmerboek. Ja, vast joh. Vrijheid en Tristen. Kom straks weer bij hem om. In Snets in ieder geval in de kroeg. Mooie verhaal, sterke verhaal en ook nog goede muziek. Ach, die combinatie net volle mis mee. Ik ga naar Pieter Wilkes. Die weet ook alles van gezelligheid. Maar we hinten alleen maar Berenburg. Hoe is dat trouwens? Met Berenburg op paar. Ja. Die straf liep het mij hoor. nee. Nou ja, dat kan op verschillende manieren. Wij doen het op verschillende manieren. We hebben dan Berenburg Preelerijen en Berenburg Diners. En dan heeft dus ook geruchten die met Berenburg klaarmaken worden. Hij dit al eens een keer eerder in deze vorm. Dat is mij echt letterlijk. Ja, die producten ben altijd in die noemers en die cd's west, letterlijk. Ja. Maar nog best mij die Berenburg product op paard. Ja, dat is commerciële jongen. Ja, van het ene komt het door. Maar hoe is dat? Nou, het lijkt wel in het verlengde van muziek. Hè. Wij maken ook versjes, dat zijn ook verhaaltjes. Weet je? Oer Berenburg is een heel soort te vertellen. Dan ben ik een hele sterke verhaal die er omver zitten. Nou, dat is heel aardig om dat te vertellen. Dus ik vertel een verhaaltje, ik speel je versje wat daarbij past. En we brengen een Berenburgje. Was je nou bemoeid met de smaak of net? Ja, maar dat is hier erg wel, ja. Ja, maar bedoel, hebben ze die bepaalde soorten smaak, Berenburg jongens, even, past dit een beetje bij? Had je daar een stem in, hoor? Nou, net echt, nee, want daar heb ik er te min verstand van. Nee, maar wat smaak? Maar wat smaak, ja. En je leren hield dit wat bij natuurlijk, hè. Dus ik weet nou wel een beetje wat er verkroeden inzetten in de Berenburg en wat de smaak bepaalt. En ik weet ook wel wat ik zelfs lekker vind en waarom. Ja. Die ouderwetse bittere smaak van die Berenburg, ja, dat vind ik het lekkerst. Wat komt erbij? Professor Wilkes. Dat is een heel lang verhaal wel, maar ik wil het wel vertellen. Met de onder oren de wortel van de Gentiaan zit erin. Zo blauw. Bloed die Gentiaan, zo het Heino, jong Heino dan. Nou, die plant. Dus dat is ook wel een versje, denk ik natuurlijk aan. Wat me doen wil. Maar die wortel van die Gentiaan, die wordt gebruikt voor de Berenburg. Die had een hele bittere smaak. En bitter in de mond maakt het hart gezond. Ja, dat is ook zo. Maar dat is heel zo'n voor de mensen, die wortel van die Gentiaan. En de Gentiaan bloeit ik nog in Nederland. In de Dun. Ik weet net altijd dat ik op schil gezegd. Ja. Dat weet ik net. Maar in elk geval wel in Holland en Zuid-Holland bloeit het. Maar het is een beschermde plant in Nederland. Okay. Maar hij bloeit dus wel in de Alpen. Mooi verhaal, man. Ja, vind ik leuk. Welk nummer is het eerst voor u, man? Nou, een rondje. Dat kun je dus ook toevallig opvatten. Ja. Want het gaat eens door de ijsbaan, maar wat doe je nooit rijden? Jou een rondje voor je, of net? En dit versje zoekt dus jongen, maar Willem. Ik ga nou eindelijk alles erdoor uit. Ja. Het lijkt nog bij de CD-perserij. Ja. Dat mijn week wat is het singeltje klaar. Okay. Ja, en Griet jongt dus ook op het singeltje mooi. En dit versje zit ik in Vlemsk. En wij zo'n snijn, en dat Griet weer bestemmen is, dan gaat het ook terug. Speel je mooi Vlemsk in de Koornbeurs in Fransje. En, moest ik even van Griet zeggen. 1 april, dan ben we op een jouwer, het Haske. En dan neemt Omroep Friesland het op. Vlemsk. Mooi. Ja. Terecht. En dan kwam nog bij wezen en dan kwam kaartjes je bij de Primera op een jouwer of bij het Haske zelfs. Nou heb ik alles aan. Komt er nog een rondje. Nog een rondje linksom. Hield dit weer hetzelfde, ont ik oer de aanstreek kom. Nog een rondje, het is dat ik verkies. Heuder, importeer mij het is. Ik steen weer op de ijzers, ik snij de bochten hoorn. Met het voordeel van een kruising, denk ik, het gaat on. Ik zil mij in een slipstream, maar de verzuring is begonnen. Een voetbalveld is fjouwerkant en een ijsbaan is mooi roen. Nog een rondje linksom. Hield niet bij hetzelfde, ont ik oer de aanstreek kom. Nog een rondje, nee ik jou niet belies. Heuder, importeer mij het is.
Ik let het ijs, het werkt maar. En ik rijd mijn eigen race. Soms rijd ik het Jimmy zelfs. Maar een eetje naar den Kees. Ik hel je het uit mijn tjen. Mijn vlakke schema's ben ik wees. Een zwembad zit vol water en een ijsbaan is van ijs. Nog een rondje, en nog een rondje, en nog een rondje linksom. Hield dit weer hetzelfde, want ik oor de aanstreek kom. En nog een rondje, en nog een rondje, ik ben een echte vrees. Hudder, impeteer mij het is. Allemaal! Nog een rondje, nog een rondje, ja, nog een rondje linksom. Hield dit weer hetzelfde, want ik oor de aanstreek kom. Nog een rondje, het is dat ik verkies. Hier ben bloot het vriezen, boeten door is het een gries. Dus houdt het warmte, dan zak je ik net terug het ijs. De focus bij mezelf, zo raad je ik net van de wees. Ik zet zo weer een titel en misschien is het wel de prijs. Nou, wat riemt er nog meer op is? Het hele hier te rieden, alle dagen op het ijs. Al maar alve steden, boeterbreien en greenetjes. Ja, hudder, impeteer, maar het is. Geniaal, Pieter Wilkes. Hij doet maar mooie versjes schreeuwen, mooie teksten. En leuk dat hij erbij is. Je hoort straks nog meer van Pieter. Straks ook meer van River Jordan. Komen we eens bij. Maar we praten nog even terug over boek, winterboek. Snits dus 31 januari. De jongs, schreeuwers. Hoe gaat zo'n selectie? Gewoon dat zien het zichzelf doen. Hoe ga je hem dan zitten met een commissie? Hoe werkt dat eigenlijk? Nou, de commissie is net zo hele grut. Die is 2 personen, had ik het idee? Of niet? Nou, dat is net helemaal weer ieder Herman en Ernst Brunsman. Die denken dat ik daar niet mooi. Maar uiteindelijk ben wij wel de beslissende eerste en laatste stem. Gewoon de baas. Absoluut. Ja. Nee, maar wij werpen een blik op wat er in Friesland een schreeuwers is. Waarvan wij zeggen van, Jim Wit, we gewoon een fantastisch mooi verhaal schreeuwen kennen. En zich lekker brengen kennen. En werd de mensen een hoop willen herkennen en wij ik. En dan beziek is nog wat een verskaat. Dan zie ik je van, die komt grif met humor. De oren komt wat meer mooi thrillerachtige verhaal. Ja. Of mijn seks. Ja. Waar het op zich waar voor is, neem ik gewoon. En nou ja, je weet het nooit. Nee. Dat verandert gezegd van wel. Maar nou ja, dan maakt er altijd nog wat voorzichtig met. Moet ik vooral niet bij, want anders wordt het wel een heel masculin zelfskip. Ja. Pro de drank. Ja, dat kan wel. Oh ja, dat is wel ja. Ja, je bent wel aardig in met een speertje. Ja. Ja, je bent super aardig mee. Mooi. Ja, dat moet wel. Ja. Nee, maar soms is dat wat een mixmaatje en dat voor iedereen aantrekkelijk is. Ja. En dat samen met mij. Ik zit in de organisatie. Ah. Ja. Doe eens een woord mooie smeuïge verhaal vertellen. Ook zo'n sneuwe verhaal. Ja, dat ken ik nog. Een beetje sneu. Ja, een beetje sneu. Zoek me wel maar redden. Ja, let mij maar. Ja. Nou ja, goed. Nou, de scootje wel. Ik heb mooie anekdotes toch? Ja, prachtig. Maar nee, ik zit in een organisatie en ben een naschreeuwers. Dus we hebben nog wel een prachtig richtje, dus het komt grif goed. Ja, want hoe zit het met, volgens mij is het op dit tijd net zo dreig om mooie schreeuwers te vinden, hè? Nou, monsieur, ze maakt herkennen, hè, op zijn dag. Ja. Dus nee, met dat nota ben ze al hier heel enthousiast om daar een uit te doen, toch? Ja. Ja. Berenburgje erbij. Berenburgje erbij. Die hebben we nou, ja, ik heb we nou wel krijgen, maar... Wat kunnen we nou wel krijgen? Maar nog regelen. Ik zeg even Tjene Oermi, daar zit niet. Waarvan ik weet dat er hele leuke verhalen schreeuwen ken. Ja. En wij kunnen natuurlijk in blik maar wat schreeuwers omgraven, maar er komt wel weer een editie. En, het contact is gelegd. Ja, dat zit wel snor. Hartstikke mooi. Nou, Pieter, ja, we hadden er nog wel even door, ja. Vergeestelijk? Vergeestelijk, ja. En ik is te goed parkeren, hebben we het op het, hoe heet het plein? Bij de Martini-Kerken en een Veenmerk. Ja. Daar is het in de buurt. Het zit in zijn stretchje, maar het is een prachtig mooi kroegje, dus ja, komt heel goed. Leuk om te binnen. Ik bedoel, lekker hingen successen, maar dit weer in ieder geval winterboek. Feest van schreeuwers en lezers. En natuurlijk, tagong ik nog vergeet 23 januari van 8 uur. Daar in de kroeg in Snits. Ik ga naar River Jordan. Wat? Ik ga even noordoost. Oh, sorry, we hebben een technische storing, dus hier komt aan. Dan ga ik weer naar Pieter daar. Ja, hoi Pieter. Ja, hoi. Die vrouw komt aan nog een bij die. Oké, ja, dat heb ik vernomen, ja. Ik heb er nog een nummer spelen. Ja, dan moet ik een gouden oude doen. Goed? Welke?
Nou, die heb ik al heel lang in elke geval hier net meer spelen. Dus, ben benieuwd. Hoe heet die? Dikskip. Ah, prachtig. Waar in Friesland alle handen besten. In bos, in veld, op het strand of onder het punt. Mooi voor boeren, ben en ik toeristen. Bij de plaats in de natuur of in de beste tuin. Vertrouwde soorten, maar ook vreemde rassen. Het is hier suvereen het beste dik. En er is een laag van heel aparte klasse. Dat binnen de schip, die waait je op de zeedik. Komt het refrein. Het Frieske stamboek Dikskip is bijzonder. Het Frieske stamboek Dikskip is uniek. Ze dogen weer van oren schip net onder. Maar ze hadden linker en de jochterpootjes net gelijk. Dikskip ben speciaal voor de skente. Dikskip ben een net voor net, ze brik. Ze hadden haren op het vlakke, net lang steende. Maar ze rennen mooi jocht op de zeedik. Op hetzelfde refrein weer. Het Frieske stamboek Dikskip is bijzonder. Het Frieske stamboek Dikskip is uniek. Ze dogen weer van oren schip net onder. Maar ze hadden linker en de jochterpootjes net gelijk. Ze rennen in een reden uit het stek daar. Daar stiet de boer, hij zet ze oer de dik. Hij zei, ik wil ze naar de orenkant uit. En ze kennen maar één kant uit mijn zon. Fysiek, allerlaatste keer, ja. Het Frieske stamboek Dikskip is bijzonder. Het Frieske stamboek Dikskip is uniek. Ze dogen weer van oren schip naar onder. Maar ze hadden linker en de jochterpootjes net. Ze hadden de jochter en de linker pootjes net. Ze hadden linker en de jochterpootjes net gelijk. Hij maakt voor mij elke week welkom. Pieter Wilkes, hij driehoort ik bij in ieder geval. Waar is de staan zo'n op naar het Nijs? Denij. Praten voor mij onder oren Ines Timmer. We hebben Volkert hier nog met een evenement. We hebben de band River Jordan nog. Pieter zonder spelen. Blijf lekker heen. Radio, televisie, internet. In ieder geval, dit is Noorderby Live. Graag en dadelijk. Goeie voornemens. Alle jemmers leren. Vakantie is nog lang net. En aanstonds om 4 uur is het alweer zuster. Monday 20 januari. Blue Monday. De meest deprimerende dag van het jaar. Komt u dit bekend voor? De Middy van Friesland had er een beetje. Geen winterblues, maar de fleurigste, aardigste, meest energieke muziek van het jaar. Monday 20 januari. Van 1 tot 4 uur. Blue Monday wordt montere Monday. Maar de Middy van Friesland. Veenstra dakbedekking houdt Friesland al 24 jaar droeg. Ondernemers, wij binnen er voor jouw dak. Voor calamiteiten, onderhoud of de onlees van een gloed naaidak. Sjog op veenstra-dakbedekking.nl. Veenstra dakbedekking uit Ronriep. Wij gaan het heen. Het politbureau verhuist in 2020 naar een nieuwe dag. Het politieke programma van Omroep Friesland is tonight te zien op de Vreetioen. En dat met instemming van de commissaris van de Koning, Arno Brok. Het politbureau wordt makken toch mooie van Friese Kroonsje, maar gasten van Friese Kroonsje. En daarom neem ik het besluit dat de verhuizing naar Vreet een goede zaak is. Dan is het bedissen, besletten. Het politbureau bij Omroep Friesland op de televisie, na het waar en hier, te naaien op Vreet. Opvliegers, gewichtstoename tijdens de overgang. Je bent niet de enige.
Bijna 70% van de vrouwen in de overgang heeft te maken met opvliegers en meer dan de helft met gewichtstoename. Nieuw van Avogel, Famosan Contour. Dit product bevat yerba mate, wat helpt om op gewicht te blijven en het verhoogt je vetverbranding. Daarnaast bevat Famosan Contour salvia. Dit helpt bij opvliegers en nachtelijk zweten. Avogel helpt. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. De gemeente Oostzaan sluit per direct een voetbalclub. Volgens de burgemeester kunnen de orde en veiligheid niet worden gewaarborgd. Bezoekers van de voetbalclub en omwonenden zouden zich niet veilig voelen. En dat zou het gevolg zijn van recente publicaties, waarin een verband wordt gelegd tussen de club, aangetroffen handgranaten, schietpartijen en een veroordeling wegens witwassen. De problemen bij de club in Oostzaan spelen al langer. 4 jaar geleden werden bij een inval van de Fiat onder meer papieren en drugs in beslag genomen. Of de club ook echt iets te maken heeft met criminele activiteiten is volgens de politie niet bewezen. 2 jongens hebben gisteren in Heer Hugo Waard stenen gegooid naar een rijdende trein. Daarbij sneuvelde een raam en een vrouw en een kind die in de trein zaten kwamen onder het glas te zitten. Hoe het met hen gaat is niet duidelijk. De politie heeft 2 jongens aangehouden. Volgens de regionale omroep NH Nieuws liepen ze op het spoor. De politie zoekt getuigen. De hoogste Iraanse leider Ayatollah Khamenei heeft opnieuw zijn spijt betuigd over het neerhalen van de Boeing bij Teheran. Maar hij zei ook dat die gebeurtenis niet de liquidatie van generaal Soleimani mag overschaduwen. Ook noemde hij de Amerikaanse president Trump een clown. Khamenei leidde het vrijdagmiddaggebed voor het eerst in 8 jaar. Hij zei dat de VS probeert onrust in Iran te stoken. Dat er op de uitvaart van de generaal miljoenen Iraniërs afkwamen, ziet Khamenei als steun. In Dronrijp in Friesland is de begrafenis van acteur Aart Staartjes. Hij overleed afgelopen zondag aan de gevolgen van een auto-ongeluk. De begrafenis van de 81-jarige acteur is in besloten kring. Als eerbetoon aan Aart Staartjes zendt de NTR vanmiddag om 5 uur een Sesamstraat marathon uit op het themakanaal NPO Zeppelin. Het weer bewolkt en regen of motregen. Het is 8 tot 10 graden. Ook morgen een paar buien, af en toe zon en maximaal 7 graden. Dit was het NOS Journaal. Wat een waar krijgen bij Friesen met Tieren Corus net? Is jouw technische installatie klaar voor de winter? Goed onderhoud voorkomt dat jou onder een koude douche komen te staan. Met een service- en onderhoudabonnement van Koninklijke Damstra zorgen wij dat jou er het hele hier noffelijk bij zitten. En dat al 110 jaar. Als dat net koninklijk is, show voor alle info op damstra.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik voel me niet meer thuis in de kerk. Je zou kunnen zeggen, we passen niet meer bij elkaar. Dat zei Doemnie van Alphen van mijn naam. De kerk is veranderd. Ik ben veranderd. Wat is zijn verhaal? Het moet maar eens gezegd worden. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik met die lage hypotheekrente misschien wel oversluiten. Ja, daar zou je flink op kunnen besparen. Hé, stem van SNS. Maar waar begin ik? Nou, bij het begin. In de winkel of op snsbank.nl kun je al binnen 1 minuut de oversluitcheck doen. Je had me al bij besparen. Ben ermee bezig. Direct weten of oversluiten loont. Heel normaal. SNS. Het is weer vrede beetje, maar het weekend van de door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien
En welkom bij het tweede uur alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar komt Elsnie en Del, tenminste Benoor is al hier uit. Beyoncé komt nog steeds net Del, maar elke week gaat er een brief uit bij deze en de Stones. En, Ze stiek direct in de gang. wie is hier toch? Ja. Ja, maar er is geen tijd voor haar, is ze voortron. Ja, je mag gewoon, dan moet je het maar beter regelen. Dat soort. Kijk, zie ik die mooie anekdote vertellen? Ja, graag. Er zit ooit een meneer Guus Meeuwis hier in zijn auto op het parkeerterrein te wachten op een collega van mij, net bij mij gelukkig. Ja. Ik zal zijn naam maar net nemen. En toen bellen de balies, is dit een meneer Meeuwis voor de had toen afspraak. Nou, ik loop net. En die is weer voortgegaan. Ja, grof. Ik neem zijn naam maar net. Later had ik het goed maken. Toen had ik Guus Meeuwis hier gewoon in de studio. En hij belde mij op en zei, ik wil wel even uitpakken. Toen stond er een grote verlengde trailer hier verder door. En toen hadden ze de hele studio hier verbouwd. Toen hadden ze een hele beetje concertjongen hier. Dus toen had ik het weer goed maken. Geweldig. Ik neem nog steeds geen naam. Ines Timmer, leuk, dat is de best. Ja, dank u wel. Even een klein tekstje om die te introduceren. Nieuwsgierig naar de verborgen kant van het theater. Altijd al een ondeugend kijkje achter de schermen willen nemen. Koester je dromen van een carrière in het internationale entertainment. Jeetje. Ja. Ik is toen een verhaal hoe doen. Nou ja, dat is een voorstelling die nou, denk ik, al een dik jaar hier in. 5 minuten voor aanvang. Ja, dat is mijn autobio-solo. Dat gaat door mijn leven als musicalartiesten en wat er al hier gebeuren kan en hoe het zo via kamers. Dat is vooral ook heel wichtig. Anekdotes, storytelling, of toch een beetje uitlezen van hoe gelok of net gelok of hoe is het doordwingen, maar alles. Ja, alles zit erin. Het begint met een vrij heftig iets wat ooit in mijn leven bad is. En dat de meesten van, moet dat nou zo? In het begin zo, maar en dan daar bouwt dan op hoe het of je gaat. En waarom ik de keuzes maken ga die ik in mijn leven maken ga. En ik weet de energie waar hij komt om het te doen. En de liefde en de passie. En ja, er zit een soort muziek in. En de wichtigste stations, zeg maar, van mijn carrière ging er even bij langs. En aan het eind van de jongen kom ik altijd te denken, oh shit, dit heb ik vergeten, dat ik nog vertellen wil. En dit, en ik heb eens een keer mijn Pieter wat die en dat zie ik nog vertellen. En mijn Wiebe Kaspers. En ik zei, dat doen we dan in deel 2. Dus ik bleef nog wel even bezig daarmee. Die Boortman had ook heel wat te vertellen. En nog steeds volle energie. Aan die energielabel gehalte leidt het net Hessel. Dus stoppen ze mij de grote shows. Nee. Mijn energielabel... Dus het is nog steeds vol vuur, had ik het idee. Zeker weten, ja. Maar er zijn meer dingen als muziek alleen natuurlijk. We hebben nogal een lijstje waar we ons druk om maken. Dus we hebben de energie. We moeten ook de energie een beetje verdelen. Hè? Ja. Nee, maar dat wordt wel steeds... er zal wel een dag komen dat ik denk... Jezus, wat zijn mijn benen zwaar of zo. Ja. Dat komt nog, Sparta halen. Dat... Ik heb er nog geen last van. Nee, ik ook, gelukkig. Hartstikke mooi. Nee, doe ik nog net in, is toch? Nee, al lang. Nee. Kom straks bij die weer om. Hartstikke mooi. Goed, haar voorstelling trouwens. Ik zit maar even komende snijn op een gedik. Ik geef naar River Jordan. De band. Maar Danny uit Holm. Ja, klopt. Hoe kom jij in Holm terecht trouwens? Ik ben in Leeuwarden geboren. Daarna zijn we verhuisd naar Verwerd. Ja. En op mijn 4e ging ik met mijn ouders en mijn zusje naar Halm. Oké. Ja. Zo werkt het leven. Ja. Welk nummer game doen we nou? We gaan nu Blood doen. En waar gaat het over? Het gaat over... Het klinkt meer als een nummer van Slayer, maar... Matthijs heeft... ja. Matthijs heeft het geschreven. Ik ga even naar Matthijs, ja. Want als jij mijn favoriete bandje is Slayer, stoppen er mij. Dus dan mag we misschien ook eens een keer horen op. Ja. Maar ja, die had dan een Raining Blood. Maar ik geloof dat een iets andere context is dan bij hem, hè? Ik ben er wel bang voor, ja. Je kent het concept van Slayer? Ja, ik ken het concept van Slayer aan. Nou ja, het hangt hier, Willem. Ik had hem wel gezien. Ja, welk verhaal gaat er in dit geval over Blood? Nou, het gaat uiteindelijk over de kruisigingsdood van Jezus. En dat, weet je, dat verhaal kent natuurlijk iedereen wel. Ja. Alleen het bloed van Jezus, weet je, zoals wij dat ervaren, is niet alleen iets wat 2000 jaar geleden aan dat kruis vloeide, maar wat ook vandaag de dag nog een impact kan hebben op onze levens. Wat onze levens heeft veranderd. En dat is eigenlijk waar het lied over gaat. Ik wil hem heel graag live horen. Dames en heren, het gaat om bloed, maar het heilige bloed. Laten we het maar op horen met River Jordan. Blood on the wood, dark red stains. Blood on the nails
while the sun disappears and day turns to night. Blood on your face dripping down, thorns and thistles as your crown. Blood from your hands and your feet as you hang crucified between burglars and thieves. See this painless man, the King of the Jews, perfect innocence, beaten and bruised, and your blood flows down. Oh, blood on the man gambling for a robe, blood on the soldiers dividing your clothes, blood on the scribes and no water could cleanse, the blood on Pilate and his guilty hands, blood on the lips that kissed as a friend, blood on the soil and blood on the land, blood on the mockers, the thieves and the crowds, blood on their heads and their children they found. See this perfect love, unsurpassed grace. This is boundless mercy. Oh, I stand amazed as your blood pours down. Oh, blood on the Jews and blood on the world, blood on them all as your plan is unfurled, blood on their sins to redeem and set free, blood flows from you and it covers me. It covers me. Your blood covers me. Dit is mooi, Ines, hè? Dit is erg, de muziek is prachtig, ja. En Die stemmen. De stemmen, ja, geweldig. Ik Ja. zou die genieten. Echt heel mooi, ja. In het verlengde daarvan, ik zal even een mooie reactie op die vaststelling voorlezen. Er wordt wel beweerd dat sommige muziek rechtstreeks naar de ziel stroomt. Dat bewijs werd dit weekend geleverd door Ines Timmer. Een reactie van het Fries Dagblad. Vrouwtje Rijtsmaas kreeg dat. Het is een beetje hetzelfde, hè? Hoe rekken het mensen? Ja, dat is natuurlijk bij theater altijd heel wichtig. Hè? En moeilijk. En muziek, ja, precies, ja. En die voorstelling die speel ik morgen weer. 5 minuten voor aanvang in... zaterdag. Ik zei Snijm. Even vergissen. Ja, morgen is Snijm. Ja, nee, 18 januari. Ja, hartstikke Ja, ik mag het goed opletten. Nee, ik moet even rectificeren. Dames, net Snijm, maar zaterdag. Ja, zaterdag in de Skoons op Gediek. En we beginnen om 7:15. En Joen speel ik Mademoiselle Chanel in Slochteren. Ja. Was dat voorkomt om die teksten en stukken uit elkaar te horen? Ja, nou, dat gaat ik wel eens mis. Ja, Is dat wat voor bloemen? Ja, en ooit dan brult Remco van de Orentechnicus, die brult wel even... De Fiesta dat leert door de Phoenix. Rise like a... Ja, dat ken al, ja. Die vaststelling van die daar is ik wel wat ruimte voor. Hè? Dat is een beetje even een knip, even een draai uit het programma waar je naar de zaal, zeg maar. Ja, dat kan bij die beide dingen ken het wel. Ja, het is inderdaad wel eens wat verwarrend. Ik jou ook lezing door de skiernis van het lied Lily Marleen. En dan ren ik vaak door de sale naar mijn plakwerk dan die lezing had. En als er dan iemand in de sale zit met zo'n Pied de Poel jaske, gewoon zo'n Chanel-achtig jaske, dan heb ik wel eens de neiging om een te rennen. Ah, maar dat is très jolie, hè? Dat heeft u van mij, hè? Dat heb ik gemaakt. En dan zeg je mensen, wat gebeurt er nou? Dat het die vrouw is wel. Dan zit ik in Chanel tijdens mijn Lily Marleen. Maar goed. Chanel, jong, morgen 5 minuten voor aanvang. Die vaststelling, als die helemaal zelf kreun, het komt bij wij, maar best ben je een screwsessie jongen gaan of was die zelf ook helemaal uittekenen? Dat ook zelf. Wauw. Nou ja, bij Chanel, weer zo'n soort verschrikkelijk interessante informatie die vaststelling die screurt zichzelf uit. Nou ja, en 5 minuten voor aanvang gaat om je lippen. Dus en ja.
En daar moest ik meer in snijden als schreeuwen. Want bij de eerste try-out weer de eerste acte oren loeren. En toen kwam de rest nog. Jongens, we bestellen pizza. Ja. Maar dus daar heb ik nog een heel stuk uithellen. En ik heb zeker wel een regisseur. 5 minuten voor aanvang hier. Rick McDonald als regisseur. En die speelt nou in Lazarus in Amsterdam. Ja. En dus... Maar ik moet er wel bij zeggen, als ik net zulke goede mensen om mij heen hier, zoals mijn stichtingsbestuur en Astrid Koops en mijn boerlje, Ronnie Dorant, die mij... Want ik zoek voort en dus komt er eens een vrachtwagen met allemaal dakplaten en ik moest mijn auto inladen, wist wel. En dus Ronnie helpen nou en dan komt hij... En dat is Weidum, dat is Friesland, dat is Meerskip. En dat is echt heel uniek. Maar ik wil eigenlijk nog even wat door dit vertellen. Dat komt aan. Komt het aan? Ja, ik probeerde iets van structuur in mijn pateren. Ja, Laat maar. Maar daar komen we aan nog goed te spreken. Ik zie trouwens een heel gekke draai. Het staat een soort bio-voorstelling. Hoe biografie? Ja. Hessel de musical. Zou je daar naartoe gaan of niet? Ben je een beetje musical-minded of niet? Ik ben achter gek. Hessel de musical, dat bekt wel. Nou, ik heb wel een musical-achtig ding geschreven. Maar dat is nog niet, gaat niet over mijzelf. Zou je dat willen, Hessel de musical? Een half uur duren, denk ik. Nee. Ik weet niet hoe lang ik erover ga doen dan. Om het allemaal te vertellen. Dus je moet het in 2 delen opsplitsen. Ja, maar dan nog kom ik in de stront te zitten halverwege. Want, sommige dingen hebben zo'n skill steeds. Ja. Ik kom eens bij die waarom, Ines. Om al haast nog vol met binnen al je. Dan neemt ze een stapel van die affiches mee. Wat zou je om mij doen, wat ze betocht had. Het hoort net op en dan ben ik blij om je. Goed, maar waar ik nog even op praat. Ik probeer er wat structuur in om te brengen. 2020, wat moet het van je worden? Wat binnen de plan? Nou, we willen een soort van liedse album opnemen. Van de nummers die we hebben in ieder geval. En gewoon terug in waar we mee bezig zijn. Lekker spelen. Lekker spelen en naar je muziek scrollen. Ja. En je hem geloof uitdragen dus. Ja, zeker. Dat is heel belangrijk, hè? Ja, dat absoluut. Ja, absoluut. Dat is wel echt het belangrijkste voor u. En ik is doel om net om bekend te worden. Dat is helemaal net uw plan. Maar juist om mensen te bereiken van het evangelie. En dat wil we dan in uw versjes uitdragen, maar ik daaromheen. En dat vind je echt het belangrijkste. Ja. Nou, en je mij mooie versjes en je hebt jongen mooi. Dus ik wou ook dan wel in jaren. Dank u wel. Hoe heet die? Might have lost the world. En die had Matthijs Excreun. Even kort, maar waar gaat die over? Matthijs. Oh, sorry. Ja. Ga ik al. Ja, nou, 6 bedrijven. Waar gaat die hoor? Ik moet even achter die. Nou, daar zit wel een bijzonder verhaal achter. Een Jim Elliot, dat is een missionaris die in de jaren 50 naar Ecuador ging. Allerlei inheemse stammen die heel gewelddadig waren. Constant wraak op wraak. En hij is daar met een groep Amerikanen heen gegaan. En toen zijn ze ook door die stam, met z'n 6 vermoord. Ze hadden geweren bij zich, maar ze hebben besloten die niet te gebruiken. Omdat zij zoiets hadden, deze mensen zijn niet klaar om te sterven. Ze zijn niet klaar om hun maker te ontmoeten. We hebben wat hele oude opnames gevonden van Jim Elliot zelf, die we in dit liedje hebben verwerkt. Okay. En eigenlijk, weet je, het gaat erover, wij kunnen van alles proberen te bereiken, van alles proberen te winnen in deze wereld. Maar wat als dat schade brengt aan je ziel? En wat heb je dan eigenlijk nog gewonnen? Dat is waar het lied over gaat. Ik wil hem heel graag... Oh, tikje wij kom ik in. 50 en krijg wordt te dik. Dan wordt het altijd wat langer dat je dit soort benarde posities bent. Reverend Jordan en een bijzonder verhaal op mij. Vast wel een heel mooi versje. Live in Noorderwien. I may never find my face on the cover of the Rolling Stone. And all the songs that I sing might forever be unknown. And I might never ever find fortune and fame. I am nobody in this world, and no one knows my name. I may not be a ruler, nor am I powerful. And I may never have subordinates to heed my beck and call. And I might never ever find power and eminence, and no esteem from this world, no place of relevance. Oh, and
and I might have lost the world and all that it contains. Oh, but I have kept my soul by the power of God's grace, and He is no fool to give what He cannot keep, to gain what He cannot lose. The Son of God had no place to put His head to sleep, despised and rejected, acquainted with grief. But when I follow Jesus, what am I to gain? Redemption of the soul, forgiveness in His name. Oh, and I might have lost the world and all that it contains. Oh, but I have kept my soul by the power of God's grace, and He is no fool to give what He cannot keep, to gain what He cannot I want to warn you, friend of mine, if you don't know the Jesus of whom I speak tonight, you will one day know Him. My friend, one day you shall face the same Christ that Peter faced. One day you shall see the same Christ that Paul. One day you, my friend, shall be called upon to face the Son of God. You shall be called upon to face Him. How will it stand with you then? Or will you not receive tonight some of the blessings that come from Christ's work? Consider what God has to offer you, my friend. He gives you meaning in life. That's the best way I know how to put it. Meaning in life. You find out what you were made out. And He is no fool to give what He cannot keep, to gain what He cannot lose, to gain what He cannot lose, to gain what He cannot lose. Wauw, prachtig. Dit weer River John, dank je wel. Wat mij betreft tot de volgende keer. Heel soort succes. In ieder geval mij natuurlijk het wut. Wat je hem vertellen willen. Maar ik mij de cd's en de opnames en de optredens in de kerk. Morgen, vertel even. Morgenavond staan wij in Leeuwarden om 8 uur. Over 2 weken in Sneek. We hebben bewust een beetje dat we in Friesland rondspelen. Dus de rest van de informatie zetten we wel op onze website. riverjordan.nl. Makkelijker kan het niet. Dankjewel nogmaals. Succes. Applaus. River Jordan, dames en heren. Ik ga nog even weer naar de bar. Straks nog in je nummer van Pieter Wilkes. Maar ik ga eerst naar Ines Stemmer. Want Ines, Montion, hoe laat begint het? Kwartier uur 8. En het is weer. En de scores op een dik. Precies. Nog even door. Natural Woman. Ja, dat is dat programma heb ik geschreven naar aanleiding van mijn optreden bij The Voice Senior. En daar deed ik 2 dingen uit hier in zondag. En toen dacht ik van, goh, wat is dat toch een
prachtig repertoire. Wat binnen mooie dingen. En een mooie periode. Ja, zeker. En een periode vol hoop en vol dromen en mogelijkheden. En omdat ik doe natuurlijk altijd maar Ierol dwaande weer. Wie er weinig mogelijkheid om orenmuziek op het toneel te doen. Dus dit ben mijn bucketlist songs. Sommige zijn heel bekend, oren misschien wat minder. En dan dacht ik te gerren, maar Peter van der Zwaag en iets van Peterson. En dat ben sokken poppen. Dat is een geweldig muzikant, maar ik zou beide verhalen worden, dat gewoon zo'n feest is met hun te werken. En daar hebben we een preview van op 8 februari in de Redbadkerke in Jorwert. En de première is 23 februari in Tietjerke in Innemande. En dan ben ik beziek je zoveel mogelijk een sfeerbeeld van de jaren 70 daar te scheppen. En ja, dat weten we al. Mensen te mooiste hierachter, dan kwamen al hier de trein en jeans en vierstekritten van die legerjassen. En dan of naar het werk of naar school. Wij gingen door naar de HAVO. En een prachtige tijd met heerlijke muziek. Ja. Ik mail die kwart, maar ik wil hem graag mee. Ik Natural Woman graag in de studio. Komt al goed. Monty aan het gedik en daarna dus ik duidelijk met Natural Woman op een paard. Komt je gauw hè, over al die horenvaststellingen te praten? Kijk hier ik nog even. Nee, kom, ja, heel snel. Wel, nou, dit is een oorleding voor 24 uur vrede. Deze voorstelling heb ik schreeuwen. Omdat dit een verhaal is wat absoluut verteld werd met Holocaust Hollywood. De kinderen van Ilse Weber. Haar gedichten binnen het Fries oorzet toch Epidam. De Gisbert Japiksprijswinnaar Epidam. Het is een theaterdocumentaire. En het jouwt een heel ongriepend beeld van hoe het weer voor de Joden. Vooral in Tsjechië en Sudeten-Duitsland en Theresienstadt en alles daaromheen. Dus dat wil ik nou echt al... Daarbij, en terecht. Te gerren met Seert Nauta dacht ik dit. En dat is een 5e gezamenlijke voorstelling. Dank u wel. Succes. Dank u wel. Heel bedankt dat je wijzen mocht. Dank altijd welkom. Echt letterlijk altijd welkom. Ik ga aan nee, de break, want we hebben 10 te kwart. Heel gauw nog een naar Volkert en Marieke. Ik wil eerst naar Pieter Tamer. Die is zo nog genoemd Sprilly en die zit je kleer voor. Album bezig, mooie projecten met Berenburg op een paar die hier is al wel invult, lijkt het mij. Ja, dat hoeven ze net te vervelen. Nee. Kom maar goed. En ik hoop die nog heel vaak en dit komende jaar weer in deze studio te treffen. Dat is toch hier een nummer? Welke is het aan? Nou, dat Hermine er weer van een beetje... Hast mij haar spelen, hè? Ja, dat weer voor mij een verrassing. Ja. Maar het lijkt me... Kist ook het project die nog herinner je van Leonard Cohen in het Fries? Ja. Nou. Piekenvel. Lover, Lover, Lover. Dat zong ik dan te jaren mooi Hermine. Live naar de wereld. Ja, doen we nou, hè. Dat lijkt me heel aardig. Succes, hè? Ik de hanger op vredigheid, ken ik in oren naar me haar. Want zat ik hiet, sa hiet de leffens, en daar vast kwam ik me sa. Breng het leven, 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 waarom in mij? Breng het leven, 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 waarom in mij? Hij zei er is een mij die liggen, het is een jefte en een waai. Het ook is het vrij, het ook is het vjochtje. Het is een dag wat oster mij. Breng het leven, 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 waarom in mij? Breng het leven, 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 waarom in mij? Leert mij dan op nijbejenheid, zwaar je ervoor dat ik nou stier. Ik wil een blier en suverantelijk, ik wil een ziel zonder begeer. Breng het leven, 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 waarom in mij? Breng het leven, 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 waarom in mij? Hij zei ik liet hem weer neerzetten, al wie de strijd ik naar zijn hut. Je bouwt zelfs door al mijn tjerken, je spreken zelfs door al mijn woord. En breng het leven, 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 waarom in mij? Breng het leven, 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 leven,
schudding van het lied. Let het riepje over de wraak. Voor de vrede als een schild van alle mensen, jong en oud. En breng het leven, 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 waarom in mij. Breng het leven, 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 waarom in mij. Breng het leven, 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 waarom in mij. Breng het leven, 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 waarom in mij. Hermine en Pieter Wilkes, te gek dat je met mij noemen, met je bij dit nummer nog eens even in. Dank u wel, dank u wel, dank u wel. En we beginnen op naar het nice. Hey beauty lover, nu bij Easy Paris Excel 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. We can live together and be okay. Soms biedt een lietsvolkje in een grote mogelijkheden. Verslagjouwer Onno Valkena ging naar Val d'Aran in de Pyreneeën en zag de hoop. I think that it's wonderful to be here and be all these things. A citizen of the world. Snijn in Friesland ook. Voor het eerst in slaap vallen met dit geluid. Elke reis zit weer vol eerste keren. Zoals een rondreis Marokko. Nu met vroegboekkorting vanaf €599 op kras.nl. Kras. Blijf ontdekken. Bij Hyundai denken we altijd vooruit. Zo biedt de Kona Hybrid het beste van 2 werelden. Minimaal verbruik en maximaal rijplezier. En met een trekkracht van maar liefst 1300 kilo... is deze SUV uniek in zijn klasse. Kom langs en profiteer nu van €1250 try-and-buy bonus. Kom verder, Hyundai. Je vindt ons bij Hyundai Tolman Drachten. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Aas is verder met een bijzonder oeren, want wij zullen met Tess en Hessel van Skilge praten en ze zullen ook nog optreden. En dat in verband met hun grote concert in Ahoy in maart. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. Het als kwallemierskippen in het noordesten van Friesland had plan voor een bestuurlijke fusie. Het gaat om onder andere het Dockinga College, CSG Liutger en het Lauwers College. De fusie moet ervoor zorgen dat het christelijk middelbaar onderwijs in die regio ook in de toekomst bestaan blijft. De school maakt ja zwaarder over de toekomst vanwege de krimp. Die zwaarder van minder leerlingen en daardoor ook van minder yield. De fusie kost het, zat het nou het geen banen en de schoollocaties die blijven ook alle jaar bestaan. Er zijn geen gegevens van patiënten buitmaken bij de cyberonval deze week op ziekenhuis MCL in Ljouwert. Dat blijkt uit onderzoek van het ziekenhuis. De hackers zijn net verder kwamen als de digitale doormatten. Toch bleven de externe systemen vereerst offline. Het Citrix-systeem is nog net veilig, zei Gerard Akkerman van het MCL. Zeg maar de communicatie tussen MCL en de buitenwereld draait, dat nog steeds niet helemaal veilig is. En daarom hebben wij ook besloten van dan zetten we die systemen nog niet open. Ook al zou dat technisch kunnen, dat doen we niet. Omdat we de veiligheid dan niet 100% kunnen garanderen. En maandag komen de eerste echte updates van Citrix, dat is het systeem. En aan de hand van dat moment bepalen we of we de systemen weer openzetten. De rechtbank tolken die haar na weken een olisma de Tweede Kamer over betere vergoedings en over de kwaliteit van de tolken. Het beteer komt na een weken van actie vieren terug de tolken. Je wordt weer zo'n actie bij het gerechtshof in Ljouwert. De tolken willen meer yield voor het werk dat ze doen, want haar tarieven bij zo'n jongetje 81 net verhegen. En ze willen voorkomen dat er tolken komen met een leger niveau. Het Rijk zet erop in omdat er nou te min tolken bij ze zoen. Nevens de tolken zelfs is dat net zo, maar was er geen werkdwaan voor zo'n leeg tarief. Het plak dat het waar baggerdepots van Wetterskip Friesland bij raad komen is net ideaal, maar wel de beste optie. Dat zei het Wetterskip in reactie op zwargen van de vogelwacht in de raad. Die is leuk, omdat de 2 depots sticht op grote vogelgebieden komen, wil er na jaren eindelijk weer spansjes crisis zitten. De vogelwacht is benauwd dat die lijst haar van het baggerwerk.
Het wetenschap zei dat hij nogal wat lang pensioen had en dat hij dit stuk groen kiezen is omdat hier de minste ski onder natuur wezen zal. En alle vergunningen die binnen in waarde, zei het wetenschap. Het waar dan, belooft is broen. Het is wel meer droeg. Er zit een matige zuidwestelijke wind en het is een graad of 10. Morgen dan hebben we kans op wat buien, maar de zinnen kan direct bij komen. Het wordt morgen 7 graden en nachts kan een graad vriezen. S'nachts is het droog en dan wordt het 6 of 7 graden. Hoi, Piet hier met het weer. Friesland wordt morgen eerst flink schoongespoeld, maar in de middag veegt een hoge drukgebied alle regen weg. En het zwerfafval blijft wel liggen. En nou, vanuit Lutje-Lollum. Het is morgen weer prima weer om het zwerfafval op te ruimen. Netjes hoor, Piet. Nou, bijna dus. En jij? Voor welk stukje Schoon Friesland ga jij zorgen? Doe mee op supportervanschoon.nl. Netjes hoor. Even weg met onze bus-excursiereizen. 8 dagen Kroatië vanaf €299. Zwitserland vanaf €359. En Noorwegen vanaf €799. Bekijk al onze andere reizen op effenweg.nl. Zo pa, nieuwjaar, nieuwe bus? Prima, maar ik wil niet te veel lappen. Komt goed, mijn keuze is glashelder. Als ik maar relax kan rijden, joh. Nou, dat kan zeker. Want bij Opel profiteer je nu van een gratis upgrade naar automaat en 5 jaar 0% rente. Op de nieuwe generatie Opel Combo, Vivaro en Movano. Alle 3 met een laag verbruik en een vernieuwd design. Ga nu naar de Opel dealer. De Frieske Opel dealers, Citon, Dynam of Engels Marvinia, staan van jou klaar. Omroep Friesland, Noorderwind Live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oeralweer. Ja, tweede jaloeren van het tweede oer. Meteen een heel ingewikkeld meidje bij Noorderwind Live. Aas is het hele uren lang niks oors als de verhalen, maar ook de muziek van Tess en Hessel. Ze komen van Skiel 14 maart. Nogmaals, zet het in de agenda. Dan gaan ze dat bijzondere feest weer in Ahoy. En Hessel had van de week een jong. Dan is het weer mooi met de grote shows. Maar ik doe nog even een kwart rondje. Eerst even naar Volkert, friend of the show. Volkert, nog even over die theater en die jeugd en die vaststellings en een première. Die een beetje de misting hier. Ja, dat voelt wat in het wetter. Want wij hebben het te maken met een griepgolf. En een van uw spelers vorige week die ging hem best te pakken. Die was hartstikke ziek. En de première moest uitgesteld worden. Dus nou ja, balen natuurlijk. En nou is het zo, nou hebben wij komend weekend, 3 dagen achter elkaar, hebben we die voorstelling, wat ben we mooi vond net. Die is van een jong, morgen en s'nachts middag om 4 uur. En nou, er zijn nog kaarten, omdat het dus natuurlijk wat verschoten dan is. Nou, maar krijg, nou, kennen mensen wel, kennen mensen net. Dus iedereen is van een jong, morgen of s'nachts van harte welkom in het dorpshuis op een jester in Eigen. En een mooi ploegje jongeren, dat speelt de sterren van de hemel. Is er een site, is er een adres? Ja, www.nijbegin.nl, daar kunnen mensen gewoon mooi die kaarten bestellen. En dan hopen we dat ze een deze dagen komen. En het speelt zich al op een camping. Het stukje, wat ben we mooi voort net. Dus dat een feestje. Niet keer? Nee, net stenen, maar... Erhinnen? Nou, dat dacht ik. Volker, dankjewel. Ik ga nog even Marieke. Nog een keer Marieke Jong. Even alles op een rietje. Ja. Chantal wil leven. Benefietconcert. Saleskaart. Ja, dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Wij Jack Bottleneck, Sidetrack, State of Heart, Beth Hart Tribute. Super vette band. B&M Letterband onder leiding van Laurens Brinksma. Lekker doensje. Dus het werd ik gewoon een feestje. Ja. En pay what you want, begint van zo'n uur. Nice, je zit de zus van Chantal. Chantal, ik weet niet hoe lang je hier bent, maar hoe is het met haar en hoe is het met jou en als familie? Ik ben Angela, de zus. Oh, sorry. Ja, met haar gaat het momenteel niet zo heel best. Het verschilt. Vorige week heeft het echt heel zwaar gehad. Ze heeft nu weer nieuwe medicatie, maar ja, het is eigenlijk alleen maar symptoombestrijding voor zover dat überhaupt mogelijk is. En het is gewoon afwachten totdat ze geopereerd kan gaan worden. Want dat is gewoon de bedoeling. Want dan weten we in ieder geval van, hier kunnen we verder. En nu is het gewoon afwachten tot niks. ChantalWilLeven.nl. Als je hier straks bent, kom ik nog een keer bij je om even het verhaal te doen. Zullen we het zo doen? Yes. Goed. Want ik ga naar mijn gasten die hier van de morgen op betiet wien. Mij een bijzonder verhaal, dames en heren. Want ooit, heel lang geleden, nam hij het initiatief van Hakatoer Hessel om een prachtig café te hebben op Skiel. Dat is een begrip inmiddels. Hessel, ik begin met jou. Wanneer was dat? Begin jaren 70 ongeveer? Dat jij met de Groene Weide begon? 1972. Jeetje. Ja. Wat was de aanleiding?
Ik wou emigreren. Serieus? Ja. Je was klaar met eiland of klaar met Nederland? Of klaar met die tijd? Nee, maar ik had weinig opleiding. Dus ik denk, ik ga niet mijn hele leven hier kachelen voor minimumloon. Dus ik ga naar Amerika. En Canada. En ik wilde ook naar Canada. Maar mijn vader die had er niet zoveel ideeën bij. En die kwam op een... ik had alles al geregeld, hè. Ik had al werk daar. En ik zou een opleiding volgen voor machines. Want ik zou het bos in. Zeg maar, houthakker eigenlijk. En het was niet even een loos idee. Van we liggen in de duinen en ik fantaseer wat over Amerika. Een oom van mij woonde toen in Canada. Of die woonde in Calgary. En die had werk voor mij geregeld bij de Canadian Wood Company. En, maar mijn vader die zag dat... Ik was 16, hè. Dus 16 jaar. En hij zei van nou... Maar er is een kroegje te huren in Horen, zei hij. Dat is wat voor jou. Dus ik denk, nou ja, dat gaat toch niet lukken. Nee. Dus zo ben ik in Horen beland. Hoe stap je daarom? Opleiding? Ik geloof het niet, hè? Horecaopleiding? Ja, ik heb de opleiding van geen opleiding. Ja, precies. Ja, zelf geleerd. Ja, ik ben een volledig autodidact. Of didact, hoe noem je dat? Maar was het lang zoeken in het begin om ook voor die kroeg een vorm te vinden? Ik bedoel, je bent nu bekend, muziekcafé, je treedt op samen met Tess en hartstikke dik feest. Al die toeristen komen er. Maar dat was natuurlijk in het begin niet zo. Nee, maar ik had wel wat ervaring. Want het klinkt gek als je op je 16e al horeca-ervaring. Maar je kwam er wel eens. Ik had al 2 jaar... Nee, maar ik had ook al 2 jaar als discjockey gewerkt in de OK 18. En... mijn tante had een paar horecabedrijven, dus ik was wel bekend met horeca. En in het begin was het gewoon niks. Het was ook een totaal verlopen tent. Er kwam ook niemand. Dus ik had ook weinig te duchten. Want niemand kon mij ergens mee vergelijken. Of die had... er was niks. Er was gewoon niks. En wanneer ging dat muzikale verhaal spelen dan? Was dat een wanhoopspoging dan? Nee, maar ik verveelde mij natuurlijk. Want hier kwam geen kop. Soms 14, 15 uur per dag in mijn eentje in die kroeg. En dan, het enige wat ik had was dat ik gitaar speelde. Ja, een beetje pingelen. Ik zat een beetje te pingelen de hele dag. En dan kwamen er wel eens wat mensen binnen. En die zeiden, nou, doe maar koffie en dan speel je er maar even door. Dat vinden we wel leuk. Zo is het begonnen. Zo is het begonnen, eigenlijk. Ja. Gek, mooi. Ik ga naar je dochter. Want ik zeg, ja, we zien jullie vaker en ook vandaag. We komen nog niet achter dat pa nou trotser op dochter is of dochter op pa. Volgens mij ontlopen jullie elkaar niet zoveel, hè? Nee, dat zal niet ver bij elkaar vandaan liggen. Nee, wij zijn trots op elkaar. Maar jullie hebben een fantastische samenwerking. Ja. Een geweldige band. Ja. Is dat altijd zo geweest? Of heb jij nog wel een moeilijke puberteit gehad van... nou, pa, ga toch alsjeblieft naar Amerika? Nee, helemaal niet. Nee, hè? Niet dat ik me kan herinneren. Nee, ik ook niet. Maar elkaar eigenlijk nooit echt in de haren gevlogen. Nee, maar dat kan, hè? Zeker met puberteit. Maar je hebt natuurlijk op de Schelling ga je natuurlijk vrij jong het huis uit. Ja. Voor opleiding. Ik heb 9 jaar in Amsterdam gewoond. En misschien is die afstand dan ook wel... even goed geweest. Hè? Misschien in die periode wel dat je je eigen ding gaat vinden. Hè? Dat je je eigen identiteit gaat ontwikkelen en je eigen koers vaart. En, maar ja, die koers die knikt toch uiteindelijk terug naar de Schelling natuurlijk, 15 jaar geleden al. Als een magneet, hè? Ja, toch wel. Ja. Altijd de stoere pa gebleven? Ja, vind ik wel. Ik heb hem altijd stoer gevonden, vind ik hem nog steeds. Mooi, hè? Maar hij is ook heel lief, hoor. En dan ahoy. Hij heeft een klein hartje. Ja. Stoere jongens. Ja. We praten straks verder. Het hele uur is voor jullie. Wie van jullie gaat als eerste een liedje doen? Ik. Oh. Ja. Kijk maar. Tess! Ja. Jij! Welke ga je als eerste doen? Dat bijzonder mooie nieuwe nummer, dat vind ik heel mooi trouwens. Ja, ik heb het een paar dagen geleden uitgebracht. 180 jaar geleden. Ja, mijn allereerste en enige Nederlandstalige liedje. Dus dat, maar het komt wel over, hoor. Komt u over? Ja. Dan heb ik wel bij mij tenminste. Mijn best gedaan. Het heet 180 jaar geleden. En het gaat over ons leven en ook wel over zijn leven. En ik denk waar wij goed in zijn is er elk jaar 2 uithalen. En vinden wij een geruststellende gedachte, want dan is de kans dat je jong sterft ook niet zo groot. We hebben dan over 180 jaar geleefd, zo heet het liedje. Maar goed, als ik het op hem zou projecteren, dan had het eigenlijk 380 jaar geleefd moeten heten. Want ik denk dat hij nu al over de 180 is. Maar dat is het idee. Wij zeggen altijd, we halen veel om, hè? Grote shows, gekke dingen, bouwerijen, er gebeurt altijd van alles. En er gaat een heleboel goed. Maar het is ook soms heel zwaar en lastig. En als we ons dan weer ergens doorheen geworsteld hebben, dan zeggen we altijd van, hé, maar mochten we ooit de 90 halen, dan hebben we maar mooi 180 jaar geleefd. En die pakken ze ons nooit meer af. Ik wil hem heel graag live horen, dames en heren. Hij is als single uit, hij zal Griff in Ahoy meizang worden. Dat voorspel ik hem nou al op 14 maart. Live in Noorderwing. Ik vind het heel bijzonder dat jullie er zijn. Zeker met de week die jullie hebben gehad. Dankjewel alvast. Live in Noorderwing. Tess.
tegen de stroom, rechtop in de wind. Alles goed voor ogen hebben, willen maar niet altijd zeggen wat je vindt. Eigenlijk niet weten waar je aan begint. De ene na de andere stroomversnelling. Doch is stil dan met stoppen. Gedachten niet meer echt. Allemaal op een rij. Alleen nog maar moeten. Tegelijkertijd ook vrij. Want we zouden toch altijd doorgaan. Na het vallen ook weer opstaan. De strijd nooit in de weg staan. Nooit een handdoek in de ring. We zouden toch altijd doorgaan. Geen grens aan wat je geeft. Want als we ooit de 90 halen, dan hebben we 180 jaar geleefd. Genieten van het nu, met terugwerkende kracht. Alles nog een keer voorbij. Een beetje overdag, maar het meeste in de nacht. Is het dan wel alles wat je had verwacht? Want we zouden toch altijd doorgaan, na het vallen ook weer opstaan. De strijd nooit in de weg staan, nooit een handdoek in de ring. We zouden toch altijd doorgaan, geen grens aan wat je geeft. Want als we ooit de 90 halen, dan hebben we 180 jaar geleefd. Want we zouden toch altijd doorgaan, na het vallen ook weer opstaan. De strijd nooit in de weg staan, nooit een handdoek in de ring. We zouden toch altijd doorgaan, geen grens aan wat je geeft. Want als we ooit de 90 halen, dan hebben we 180 jaar geleefd. Piekenvel. En mooi versje. Komt terug tot je hart. Haar eerste keer in het Nederlands, dus ik er maar even bij. Want je nou met taal beginnen en begrepen dat 2 dagen verlien Hessel senior verstoren is op 90-jarige leeftijd. Hoe krijg je het voor elkaar? Ja, bizar hè? Ja, nou dan moest het misschien ook maar zo zijn. En als er eentje 180 jaar heeft geleefd, dan is hij het. Maar toch, wat ik al zeg, want dit nummer is natuurlijk al even geleden geschreven. De tekst neem ik aan, dan moet je, dat moet je opnemen. Dus daar zit een hele periode voor. Ja. En dan denkt hij van de week aan de koffietafel letterlijk piepen nu tussenuit. Ja. Ik breng het nummer uit en de volgende dag drink ik koffie met hem. Ja. En hij glijdt zo uit mijn hand vandaan. Maar ja, mooier kan het ook niet. Nee. Ik ben ook heel trots op hem dat hij het zo heeft gedaan. Heftig man. Ja man, maar ook 90 jaar, 180 jaar geleefd. Ja. Wij zien het ook als heel positief en heel mooi. Dus je bent verdrietig omdat je nooit iemand wil missen. Maar als je het op die manier kan doen, ach joh, dan moeten we daarop proosten. Sta je zo ook in Ahoy straks met dat gevoel? Tuurlijk, we gaan daar helemaal los. En ook weer met een idee van, mijn hemel, waar zijn we aan begonnen? Of ook niet? Dat, ja. Alles. Alles gaat door je heen, ja. Ja, want die eerste keer, ik weet niet of de anekdote helemaal klopt, maar volgens mij heb jij de telefoon gepakt. Ahoy gebeld. Hallo, ik ben Hessel. Ik kom van de Schelling. Ik heb een mooie kroeg. En ik wil Ahoy afhuren. Zo ging het een beetje. Zo ging het, ja. Geen woord overdreven. En hoe lang bleef het stil aan de andere kant? Hij zegt, wat leuk. Ja.
En zegt me, Ja, joh. En met wie wil je dat dan gaan doen? Ik Ja. zeg, ja, met mezelf. Ja. En zo ging dat gesprek een half uurtje door. Ja, dat was natuurlijk super lachen. Maar wat je toen hebt losgemaakt... Ja, busreizen naar Friesland verhuisde. Ja. Het leek de bekerfinale van Heerenveen wel. Zoiets, ja. Maar dat was natuurlijk ook, we waren ook het eerste bandje in Nederland wat überhaupt Ahoy deed. Hè? Dus dat is natuurlijk best wel bijzonder. Doodeng lijkt me. Doodeng. Ja, ik heb daar nooit wakker van gelegen of zo. Nee, anders doe je het ook niet. Nee, maar ik bedoel... Maar ook wel dat gevoel had wat Tess zo net beschreef van... God, waar ben ik aan begonnen? Of ook dat heb je niet. Nooit wakker. Ja. Nee, ja. Nee, maar als je aan zo'n project begint, dan heb je ook geen tijd om na te denken. Want je hebt zoveel aan je hoofd en zoveel dingen moeten georganiseerd worden. Ik bouwde toen nog zelf met Marcel de decors. Ik bedoel, dus ik stond gewoon te timmeren dat ik zelf in Ahoy ging optreden, zeg maar. Dus het was een bizarre situatie. Maar achteraf dan, hè. Op dat moment had ik dat helemaal niet, voer ik dat niet eens. Ik vond het gewoon. We waren met een gek ding bezig, dat wel. Heb je nou weer gebeld zelf? Ik heb nu niet. Ja, nee, Tess heeft in dit geval. Oh, Tess heeft gebeld? Ja, Tess heeft gebeld. Hi met Tess, kom van de Schelling. Hoi. En die pa van mij. Ja, mijn vader heeft ooit bij jullie opgetreden. Ja, weet je nog? Zoiets als... Hoe gaat zo'n gesprek? Is het dan van, nee, natuurlijk, dat gaan we doen? Nou, we hebben gewoon gebeld en gezegd, kunnen we langskomen? Ja, precies. Hè? We hebben het even iets anders gebracht. En toen zeiden ze, dat is goed, kom maar langs. En een week later zaten we aan de koffie. En toen, maar goed, toen was het voor hun natuurlijk al geen onbekend meer. Dus de verbazing was iets minder groot. Wel... Ja, ook gewoon gaaf, omdat het natuurlijk bijna 30 jaar later is. Hè? Voor hem dan dat hij daar... Ik was daar als 11-jarige natuurlijk. Toen hij daar voor het eerst stond, ging ik op mijn rolschaatsen door Ahoy heen. Want het was natuurlijk helemaal te gek, alles helemaal glad. Papa aan het timmeren. Ja, Ik zie dat helemaal voor. Timmeren, ja, dat kun je niet meer voorstellen. Maar tijden zijn veranderen, dus dat soort dingen gaan natuurlijk heel anders. Nu moet je een plekje zoeken, omdat er nog 180 anderen ook een concert geven. Dus dat is veranderd. En we hebben gewoon een heel leuk gesprek gehad. Die klik was er gewoon, die plek, ja, die past ons. Ja. En terecht ook. Hessel. Ja, de ontkomsten eraan. Nee. Wil je een liedje doen? Ik ga een liedje doen. Ga lekker staan, jongen. Ik ga een liedje doen. Welke ga je doen? Eilandliefde. Ah, dames en heren, Hessel, live in Noorderwind. Een klein eiland aan de Noordzee, een zandplaat op het wat. De wind die haalt me uit mijn slaap als er gieren buiten huil. Het stuifzand 's nachts zijn gang gaat, de zee woest golven loslaat. Dan schreeuwt mijn hart verliefdheid uit terecht. Kan ik mijn vrijheid goed omschrijven, volg ik mijn gevoel genoeg gezegd. De waardes die ik naleef, is mijn geweten zo lekker als een zeef. Doe ik net alsof ik blij ben, zeg ik niets en leef. Romantiek is uit de film, hier is alles echt terecht. Ik moet wel door en door verwend zijn om hier te mogen wonen. Met het eiland iedere morgen weer als een liedje met een mooi refrein. Moet wel door en door verwend zijn, door en door verwend zijn. Om hier te mogen wonen. Zomaar een ontmoeting, zomaar een mooie blik. Zullen we samen gaan beleven, of doe jij wat ik zeg? Niemand die me tegenhoudt, als ik jou tegenkom. Voor een ander geen wonder, voor mij de Schelling in de zon. Hoe ver zijn hier mijn grenzen, dicht bij mijn geluk. Het water mij nooit tegenhoudt, maar zorg voor mijn behoud. Geen verre reizen naar het niks, geen spotgoedkope stoelen. Met vaak verveelde smoelen, terecht. Ik moet wel door en door verwend zijn, hier te mogen wonen. Met het eiland iedere morgen weer zo'n liedje met een mooi refrein. Ik moet wel door en door verwend zijn, door en door verwend zijn. Om hier te mogen wonen. Waarom zou ik weggaan naar een ander rijk bestaan?
heb ik tijd om na te denken, mijn gedachten niet bestaan. Valt best zoveel meer te voelen, waarvan ik nog niets weet. Is dat alles echt belangrijk? Zou ik me daarom laten gaan? Elke stap die ik hier maakte, het gevoel dat ik hier heb, ergens anders nooit ervaren, door geen plek te evenaren. Moet wel door en door verwend zijn om hier te mogen wonen. Met het eiland iedere morgen weer als een liedje met een mooi refrein. Moet wel door en door verwend zijn, door en door verwend zijn. Om hier te mogen wonen. Piekenvel, Hessel van Skilge. 14 maart, dames en heren, ahoy. Je komt redelijk nuchter over. Je komt redelijk over van, nou, oké, dat gaan we nog een keer doen. Het is mooi geweest. Ja, mooi geweest. Gaat er wel eens een rilling door je heen? Ja. Maar niet dat je voor gevoelloos houdt. En diverse keren per dag komt er wel eens een... Maar begin je toch eens een beetje te mijmeren of niet? Heb je daar totaal geen last van? Nee hoor, weet je, nee. Dat zeg ik, je hebt geen tijd om na te denken. Je bent zo geconcentreerd, zo ga je erin. Ja. Dat je hebt nog helemaal... Dat komt pas als ik echt gezegd heb dat ik mijn laatste optreden in de Groene Weide ga doen, denk ik. Dat wordt wel een ander dingetje. Dus. Ja, dat weet ik ook niet. Ik weet nog wel dat ik in het begin van mijn carrière dat ik in de Groene Weide zat en dan was het 'winters. Vroeger was de winter op de Schelling 8 maanden. Hè? Ja. En dat is nu 8 midweken. Ja. Dus dat is een groot verschil. En toen dan had je gewoon 8 maanden... Was er niemand op de Schelling. Gewoon van 1 september tot 1 april niemand. Nee. En eigenlijk tot 1 mei niet. Want dat was allemaal natuurlijk heel vreemd. Nee, er zijn echt wel veranderd, hè? Ja, joh. Dat is geen vergelijking. Is het leuker geworden? Of niet? Leuke, ja, dat is lastig. Dus twee kanten altijd, hè? Ja, kijk, ik begon op mijn 16e een eigen kroeg. En nu mag je op je 18e pas bier drinken. Dus het is een beetje... Dat zijn de kleine verschillen die de tijd kenmerken op dit moment natuurlijk. Oh ja, die soms groot uitpakken. Ja, precies. Maar het is nooit zwart-wit. En elke tijd... Kijk, voor haar en voor iedereen die nu jong is nu de tijd van je leven. Dat is ook natuurlijk afhankelijk van het moment in je eigen leven. En ik heb dat ervaren als toen. Toen was het natuurlijk voor ons... Toen was ik ook jong en wispelturig en idioot en knettergek en wild. En alles anders als nu. Maar voor nu ervaren die jeugd het misschien precies hetzelfde. In dat opzicht herhaalt het zich ook. In feite wel. Ja. Vind ik ook. We gaan even naar de break. En dan gaan we straks terug nog in jaloeren te gaan met deze fantastische mensen van Skilge. Nogmaals, het feestje is 14 maart, waar wij vieren no Joertel even in Noorderwiel even de bik. Hartstikke grutskop. We gaan eerst naar het Nijs. Graag dadelijks. Goeie voornemens. Alle jemmers leren. Vakantie is nog lang net. En aanstonds om 4 uur is het alweer zuster. Monday 20 januari. Blue Monday. De meest deprimerende dag van het jaar. Komt u dit bekend voor? De Midi van Friesland had er een beetje. Geen winterblues, maar de fleurigste, aardigste, meest energieke muziek van het jaar. Monday 20 januari. Van 1 tot 4 Blue Monday wordt montere Monday. Maar de Midi van Friesland. Collega melkveehouders. Wij verkeer je naar Kjellen en Kai in deze joerdijstige regelbrei. Gewoon op de Ljouwte veemerk voor zelfs. Want we mogen nog altijd zelfs bepalen waar we ons oerstallig vee afzetten. Voor de rest wordt het wel voor ons regelen. Wees wies, veemerk Ljouwt voor de juiste prijs.
Heftige bosbranden teisteren Australië. Tienduizenden mensen zijn op de vlucht geslagen. Hulp is hard nodig. Het Rode Kruis helpt geëvacueerden met water, voedsel en psychosociale zorg. Vermiste familieleden en geliefden worden opgespoord. Geef op Giro 5125 of rodekruis.nl. Je normale cholesterolgehalte op peil houden? Kruidvat helpt je met Lucovitaal rode gistrijst met 10 milligram monocolin K. Nu alle Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Casper Meijer met het NOS-journaal. De rechtbank in Amsterdam heeft Gideon G. veroordeeld tot 23 jaar cel voor een liquidatie in Diemen. Het was ook de strafeis van het OM. Het slachtoffer, Vincent Jalink, werd in 2016 doodgeschoten in het bijzijn van zijn 9-jarige zoon. Volgens een getuige zou Jalink 1 miljoen euro hebben aangenomen van een groep Urker-vissers om cocaïne te kopen. Toen hij de drugs niet leverde, werd hij geliquideerd. De veroordeelde Gideon G. en een medeverdachte die nog moet voorkomen schoten 12 keer op Jalink. Zijn zoontje bleef ongedeerd. Jalink was vlak voor zijn dood nog veroordeeld voor witwassen. De gemeente Oostzaan sluit per direct een voetbalclub. Volgens de burgemeester kunnen de orde en veiligheid niet worden gewaarborgd. Bezoekers van de voetbalclub en omwonenden zouden zich niet veilig voelen. Het zou het gevolg zijn van recente publicaties waarin een verband wordt gelegd tussen de club, aangetroffen handgranaten, schietpartijen en een veroordeling wegens witwassen. De problemen bij de club in Oostzaan spelen al langer. 4 jaar geleden werden bij een inval van de FIOD onder meer papieren en drugs in beslag genomen. Of de club ook echt iets te maken heeft met criminele activiteiten is niet bewezen volgens de politie. 2 jongens hebben gisteren in Heerhugowaard stenen gegooid naar een rijdende trein. Daarbij sneuvelde een raam. Een vrouw en haar kind die in de trein zaten kwamen onder het glas te zitten. Hoe het met hen gaat is niet duidelijk. De politie heeft 2 jongens aangehouden. Volgens de regionale omroep NH Nieuws liepen ze op het spoor. De politie zoekt getuigen van beide incidenten. En de politie heeft 2 meisjes van 13 en 14 en een jongen van 16 aangehouden na een steekincident gisteravond in Schravenzande. Bij dat incident raakte een jongen van 16 gewond. Of alle 3 de opgepakte jongeren verdacht worden van het neersteken van de jongen is niet bekendgemaakt. De politie sluit ook niet uit dat er meer mensen worden aangehouden. Hoe het slachtoffer eraan toe is niet duidelijk. Het weer bewolkt en regen of motregen. Het is 8 tot 10 graden. Ook morgen een paar buien, af en toe zon en maximaal 7 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, Asis het laatste uur van Noorderwind Live. Natuurlijk met Tess en Hessel van Skilge. En dat gaat ik al hun grote concert in Ahoy. En we hebben Gurbe Douwstra hier met zijn hele band. En we gaan nog met Syncope en Crescendo. Deze show helemaal eindbesluit in de hal. Wordt chaos, wordt leuk. Graag en dadelijks. Kijk, met Bolderman. Een 10 of 12-daagse rondreis naar de Dalmatische kust en eilanden vanaf €399. Bolderman, voor rondreizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Het politbureau verhuist in 2020 naar een nieuwe dag. Het politieke programma van Omroep Friesland is tonight te zien op de Vreetioen. En dat met instemming van de commissaris van de Koning, Arno Brok. Het politbureau wordt makken toch mooie van Visequonsje, maar gasten van Visequonsje. En daarom neem ik het besluit dat de verhuizing naar Vreet een goede zaak is. Dan is het bedissen, besletten. Het politbureau bij Omroep Friesland op de televisie, na het waar en hier, tonight op Vreet. Jumbo start het jaar goed met extra voordeel. Met bijvoorbeeld heel veel verse kookgroenten, nu 1 + 1 gratis. Ook heel voordelig, Robijn Klein en Krachtig of capsules, 1 + 1 gratis. En kipfilet of kipdijfiletblokjes, 2 voor maar €5. Een goede start. Start bij Jumbo. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries.
En welkom bij het laatste oeralwer van Noorderwien Live. Daar we het komende jaar in ieder geval praten. Maar ik luister hier naar Tess en Hessel. En wat ik al zei, dat had alles te krijgen met 14 maart. Dan staan ze in Ahoy. Het zal ongetwijfeld weer hartstikke druk en mooi worden. Maar natuurlijk echt omdat Hessel onkundig had om geen grote shows meer te doen. Maar hij hoort zeker nog net op mijn Groene Weide. Ja. Kijk je hem vertellen. En ik word een verhaal neer. En ik vind het mooi dat ze hier mij zien beiden binnen. Ze gaan een bizarre week achter de rug. Want bekendmaking van... En dan versteert ik nog je heid en paken. Dat is heel bijzonder dat ze hier binnen. En we moeten het toch even nog houden over het verliezen, over het heden en over die show. Toch even Tess, met jou. Was 2005 jouw eerste grote show met je pa? Nou moet ik even denken. Ja, dit is even graven. Ja, Duimeetje was eerst, toch? Duimeetje was eerst. Duimeetje was 99. Was de openluchtconcert op Duimeetje. Okay. Waar Eilon ook zou plaatsvinden, zeg maar. Ja. Maar dat was jouw eerste waar je meedeed? Ja, dat was de eerste. Ja, en daarna... Deed 2 nummers volgens mij, 3 nummers. Jeetje, Mina, wat erg. Ja, nee, ik ben nog erger hoor. Die eerst. Dus zat je sowieso in de En daarna was Heineken Musical. Heineken Musical. De AFAS nu. Toen Tialf weer. Tialf, ja. En daarna de hele tijd niks. Ja. En toen Strand nog. 100 jaar Doekse, Strandconcert. Ja. En toen 2017 Ziggo Dome. En nu Ahoy. En in tegenstelling tot je pa, jij ligt er wel wakker van? Ja, echt. Bij al die concerten? Ik doe alles wat hij niet doet. En dat is stress, ellende, kotsen, alles. Gewoon, ja, zeg ik ook gewoon heel eerlijk. Maar die hele productie, want het zijn gigaklussen, laten we eerlijk zijn. Doen jullie dat met z'n tweeën? Of hebben we er een heel team omheen inmiddels? Nou ja, het bedenken ervan, dat doen wij met z'n tweeën. Dat gebeurt over het algemeen op de Afsluitdijk. Is dat de magische plek? Dat is voor ons... Al autorijdend of gaan jullie zitten op de dijk? Nee. Al autorijdend komen wij... tot nu toe hebben we de beste ideeën altijd nog op de Afsluitdijk gehad. Daar vertrouwen we inmiddels ook op. Okay. Dus, en daarna, kijk, dan ga je natuurlijk... Zo'n plan moet uitgewerkt worden. Dan moet je een team om je heen gaan verzamelen. En weet je, als het eenmaal zo ver is, dan ben je met ik denk wel 100 man aan de gang natuurlijk. Ja, gigantisch. Het decor, kaartverkoop, de media, alles bij elkaar. Je begint bij ons. Ja, maar het is een gigaklus, hè? Ja, het is niet normaal. Je moet er niet over nadenken, nee. Helemaal gek. Ik hou er ook over op. Ja. Goeie plek trouwens, Afsluitdijk, met mijn vrouw er tegengekomen. Oh ja? Ja, maar dus we delen... romantisch. Ja. Plek. Hoe had je dat? Je had ze pech. Nee, via hebben we elkaar leren kennen, maar we hadden elkaar nog nooit gezien. Dus let's meet halfway. Zij kwam ergens uit de kop van Noord-Holland. Ja. Nee, en toen op een mooie dag zat er een mooie dame op de zeedijk. Op de zeedijk? En ik zei op zijn woord, die is voor mij. Ja? Mooi hè? Afsluitdijk. Voor je zingen? Graag. Ja, leg gaan staan. Dat heet A Puzzle of Two Pieces. Het kan niet toepasselijker, dames en heren. Dit is net scripted. Het is een totaal niet gescript programma. En er gebeuren soms de mooiste dingen sinds ik mijn piekenvel Tess live in Noorderwien. Besides sharing some genes and blood, we became two different kind of people. You fly high when I stay low. Yet a puzzle of two pieces, a puzzle of two pieces, yeah. 100 miles, distance is a trifle. Black and white, connected in the core. No need for spoken words to you, 'cause what we share is so much more. They already feel this song is about you, girl. They already know these lyrics are because of you. They already see you were always there. Well, you mean the world to me. We all
Ja, wat een stem, wat een stem. En mooie muziek, een beetje soul, het is wat rock. Dit is echt, staat ook echt voor jouw smaak? Nou, ik Blazers erbij? Ja, lekker. Ik hou van veel en gedoe en toestanden. Over de top? Ja, over de top. Gewoon een beetje zoals ik. Gewoon veel van alles. En ja, ik hou van rock, ik hou van pop, ik hou van country, ik hou van kleine liedjes. Ik denk niet dat ik ooit een keuze zou kunnen maken. Ik vind het heel fijn om in mijn optredens te kunnen bouwen. Hè? Dus niet in één lijn te denken, maar gewoon een beetje dit idee. Mensen raken in het kleine en mensen overweldigen in het grote. Ik vind dat mooi. Als het maar echt is, puur. Ja, daarom. Het komt allemaal bij mijn eigen brein vandaan. En dat is denk ik het belangrijkste. Dan is het altijd echt. Werken jij of jullie met vaste muzikanten? Hoe werkt dat? Ja. We hebben een vaste band. Kijk, en als we in de studio zijn, dan hebben we zeg maar een bassist, drums, toetsen en gitaar. En daar nemen we eigenlijk alles mee op. En, maar als we bijvoorbeeld een grote show zoals straks in Ahoy zijn we met z'n 16e. Dat zijn allemaal tussen aanhalingstekens oude bekende muzikanten waar je al mee hebt gewerkt? Ik werk al heel lang mee. Maar deze band is voornamelijk gebouwd toen Tess begon. Haar eerste album. Ik heb er wat oudjes uitgegooid. Keihard gesaneerd. Ja, ik heb gewoon. Ja, maar ik dacht, dan moet ik met allemaal hele oude mensen. Nee, dat mag. Nee, maar dat mag toch? De nieuwe generatie. Ja. Er mocht er eentje blijven. En deze. Van mijn club is er nog maar 1 over. En na 14 maart is het met jou ook afgelopen. En nou, precies. Het ziet er mooi uitgewerkt, vriend. Finale. En maar pa, wat ben je lief, hè? Ja, heerlijk, hè? Nee, maar mooi. Nee. Ik zit een beetje te stangen. Maar jeetje, dat wordt major. Ja, dat is major. Maar ook dat vinden we leuk. Haal je nou al die mensen straks naar Terschelling om te oefenen? Hoe werkt dat? Of krijgen ze mails met opnames? Nou, nee, we hebben de basis staat met de vaste band, dus het kleine groepje. Ja. En wij gaan een week van tevoren gaan wij die kant op. Ja. We hebben dus een ruimte in Ahoy, waar wij, dan is het gewoon meters maken. Dus dan ben je van 's ochtends 10 tot 6 aan het fine-tunen, puntjes op de i. Kijk, iedereen weet van tevoren, krijgen ze natuurlijk wel... Ze weten wat ze gaan spelen natuurlijk. Ze weten wat we gaan doen. Het is alleen dan krijg je natuurlijk, dan heb je dus licht, geluid, regisseurs. Dan is het één groot poppenkast. En dan ga je die show echt helemaal van minuut tot minuut in elkaar zetten. We hebben het ook allemaal opgenomen, hè? Dus van tevoren. Want we hebben pre-productie gedaan. Je hebt een clicktrack nodig, je hebt een Samtic nodig voor de video's en voor de effecten. De bellenblaasmachines, mist, van alles. Alles loopt tegenwoordig op Samty, noemen ze dat. En dat is gewoon allemaal tijdcode materiaal. Dus je moet het wel allemaal opnemen. Je moet wel van tevoren er wordt precies wat we gaan doen. Dat hebben we allemaal precies opgenomen. En daardoor aan de hand daarvan maken we een clicktrack. En we hebben nog een commando-trackje. Je moet nu naar links of je moet nu naar rechts. Dat is misschien hier ook nog wel eens aan. Ze realiseren zich vaak niet dat je tijdens zo'n show, dat weet ik ook nog wel, dat ik dat was in Ziggo Dome ook, dat je ook met een regisseur ook nog tijdens die show aan het praten is, dat je in één keer hoort, je staat met je kont naar de camera. Dat je, oh ja, shit, weet je wel. Zo. Nee, nog niet de runway op. Nog niet. Zometeen mag je. Dat soort dingen. Ja, het zijn verschillende lagen. En niet alleen de laag dat je op het podium staat, maar er gebeurt nog heel veel. Ja. Welke ga je doen? Ik wil graag nog een nummer van jou. Gloeiend hout. Gloeiend hout. Nou, ik zou zeggen, kom maar lekker staan op ons speciale kleedje. Dames en heren, Hessel! Ontsnapt aan de drukte van de stad heb ik het land verlaten. Het eindeloze water brengt mij rust zonder gevaren. Maakt zich meester van mijn lichaam en mijn geest. En van verliefdheid wil ik schreeuwen als een beest. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Zonder haast, zonder vragen, het wordt eindeloze dagen. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Aan de wind en regen op de ramen.
Voel van warmte en koude tegelijk. Kijk ik uit naar de dagen die gaan komen. Jij en ik in de wereld, onze dromen. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Zonder haast, zonder vragen, het wordt eindeloze dagen. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Kan er iemand zonder liefde? Dit is de zuurstof voor de ziel. Jou alleen hier op dit eiland voel ik me vrij, maak me blij. Gloeiend hout, rode wijn en jij. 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 Gloeiend hout, rode wijn en wij. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Gloeiend hout, rode wijn en wij. Ja. Skilger, je krijgt zo wat drinken. Wil je even wat drinken voor Hessel in? Pak maar even wat, jongens. Maar ik zie hier nog wel om ze is een Skilger muzikant, kroegbaas, maar natuurlijk vooral levensgenieter. Is dat een beetje wat bij jou boven de deur mag hangen? Ja, 100%. Ja, toch? Ik heb mijn vader net overleden, maar ik heb mijn grafschrift ook al klaar, hè? Staat hij? Er staat op, hier ligt Hessel van der Kooi. Ik heb genoten. Klaar. Klaar. Met de punt We erachter. hebben op de Schelling, dat is geïnspireerd op een grafsteen die bij ons op de Schelling staat. Dat is een van de mooiste die ik ooit in mijn leven ben tegengekomen. En er staat op die grafsteen, is het silhouet van de Schelling. En er staat op, hier ligt Kees Roggen. En er staat eronder, vooral bedankt. Oh, die vind ik ook wel mooi. Ja, die vond ik zo geniaal dat ik dacht van ja, ik moet iets bedenken wat daar in de buurt komt. Of in ieder geval de lading dek. En in mijn geval, ik heb genoten. En ik heb muziek gemaakt. Dat zijn ook noten. Dus het is heel dubbel. Maar je wordt minstens 90, dus je hebt nog Ja, 25 jaar te gaan. Ik ben al 90, al ver over de 90. Maar ik ga de 180 zeker halen, ja. Mooi feestje bouwen. 14 maart. Even, er komt nog special guest of gaan jullie gewoon lekker zelf de shows neerzetten? Nou, we gaan sowieso lekker zelf de show neerzetten. Maar mijn good friend Typhoon is er weer bij. Fantastisch. En Gersel Meen is er weer bij. En Freeze is er weer bij. Dus dat wordt weer een hele drukke toestand. En Manoushka Zegelaar Brevelds, actrice. Die gaat een duet zingen met Hessel. Dat wordt super mooi. En we gaan gewoon keihard knallen. En daarna op de bank bijkomen. Nou ja, frisse neus op het strand. Natuurlijk. Gewoon voor doorgaan dus. Ja, ik denk dat als wij zaterdag gaan we dan. We hebben natuurlijk de afterparty op de SS Rotterdam. Dus ik denk dat ik dan nogal eventjes flink door de geluidsbarrière heen ga. Want ik ben ook nogal een feestbeest. Dus ik denk dat dat helemaal heel erg leuk wordt. Ja. En dan gaan we terug naar de Schelling. En dan moeten we vrijdag gewoon weer in de Groene Weide duty calls. Ja, weet je, dat gaat gewoon door. Life goes on. Met z'n beiden achter de bar zitten. Net zo makkelijk. Ja, nou, achter de bar. Nee, we doen achter de bar. Die tijd is voorbij. Weet je wanneer ik voor het laatst achter de bar gestaan heb? Nou? In 1979. Serieus? Ja. Ja, weet je, was toen niet meer, vanaf dat moment was het niet meer te combineren. Dat ging gewoon niet. En ik had natuurlijk ook heel veel bouwerij. Want ik heb alles zelf verbouwd altijd. En gebouwd. Dus, maar ik kwam daar niet meer aan toe. Dus, ik heb in 1979 mijn laatste biertje getapt in ieder geval. Niet gedronken? Nee, maar ik drink sowieso niet. Dus ik verkoop het alleen, hè.
Dat doe je goed. Ja, dat lijkt me. Dus dat heeft meer resultaat dan als je er zelf ook aan begint in ieder geval. Met mate. Je hebt een drankje. Zullen we er één noemen doen? Ja, zullen we doen? En een beetje dak eraf. Een beetje meer jouw... Nee, nou, ik vond dit ook mooi, maar... ja, dit is stevig. Maar een beetje stevig werken kan ik zeer... Mijn boze liedje. Angry Young Lady, dames en heren. Ik kom straks nog heel kort bij jullie terug, maar graag je moet denken voor Tess live in Noorderwien. Well, rock and roll! Big plans, lots of promises. You lost your guts just a while ago. My love, a few weeks later, not much more left of you. No more reason to see this through. Now tell me. The big ego never satisfied. You lost your touch just a while ago. Your grip a few weeks later, not much more left of you. No more reason to see this through. Now tell me, what do you want to do? No, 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 you don't. Don't tell me yes, I will, because you don't. You are a scared, lying, ugly son of a bitch. Quit the drama right now, because you're ditched.
Wauw. Bijzonder. Wat een bijzondere dag. Meegje, weken. Wordt ik een bijzonder concert. Kijk me nog 14 maart. En ik ga absoluut komen. Ja. Even voordat we... want dan gaat het programma weer door. En dan kom ik weer met vragen. Ik denk, oh shit, ik had dat en dat moeten vragen. Zijn er nog bijzonderheden? Want gaan er nog bussen, weet ik veel. Wat moeten we vooral nog vermelden voor dat jullie straks weer teruggaan naar de Schelde? Het belangrijkste is natuurlijk dat mensen kaarten kunnen kopen. Ja. Dat kan het beste via onze site hessel.nl. Via Facebook staan allemaal wel linkjes op. Dat is ahoy.nl/hesseltes. En vanuit Friesland en Groningen gaan er verschillende bussen via Arriva. Gaan naar het concert toe en 's nachts ook weer terug. Dus het is net een kinderfeestje. Je wordt opgehaald, thuisgebracht, alles erop en eraan. Je hoeft alleen geen zwemkleren mee te nemen. Okay. En geen snoep bij de uitgang? Dat weet ik niet. Oh, we gaan het zien. Over snoep gesproken, we hebben ook juttersbitter. Ahoy. Nou, dat is voor het eerst. Er wordt speciaal voor ons concert wordt er juttersbitter. We gaan het zelf brengen. Pallets vol en die gaan we daar verkopen. En ongelooflijk opzuipen laten. Maar ja, dat doet Hessel niet, die zei al, die is een gezonde jongen. Nee. Ik laat drinken, heb ik al gezegd. Wordt een mooi feest dus. Het wordt een hartstikke mooi feest. En ik ga daarvan genieten. Ja. En ik hoop de rest van de mensen die er zijn ook. Kan niet anders. Kaarten in de verkeepers. Zullen we afspreken, als jij ooit al stopt in de Groene Weide, dan komen wij op vrijdagmiddag met de hele club van Omroep Friesland. Gaan we 3 uur lang bij jou uit de kroeg uitzenden. Zullen we het zo afspreken? Lijkt me een heel goed plan. You got it. Die hebben we. Ja. Vond het bijzonder dat jullie er waren. Dank jullie wel. Jij bedankt. Bedankt voor de mooie muziek. En het houdt gelukkig nog lang niet op. Maar het laatste concert 14 maart, dames en heren. Of mijn bus of wat dan ook. Ginder, hinnen en net stinnen. Dank jullie wel. Goeie terugreis naar Skilder. Dankjewel. Applaus, dames en heren. Hessel en Tess van der Kooi. Dankjewel. En wij gaan op naar het Nijs. Opvliegers? Gewichtstoename tijdens de overgang? Je bent niet de enige. Bijna 70% van de vrouwen in de overgang heeft te maken met opvliegers en meer dan de helft met gewichtstoename. Nieuw van Avogel, Famosan Contour. Dit product bevat yerba mate, wat helpt om op gewicht te blijven en het verhoogt je vetverbranding. Daarnaast bevat Famosan Contour salvia. Dit helpt bij opvliegers en nachtelijk zweten. Avogel helpt. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Snijn in Bureau de Vries. Ik voel me niet meer thuis in de kerk. Je zou kunnen zeggen, we passen niet meer bij elkaar. Dat zei Doemnie van Alphen van mijn naam. De kerk is veranderd. Ik ben veranderd. Wat is zijn verhaal? Het moet maar eens gezegd worden. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Bij Ring hebben we de deurbel opnieuw uitgevonden. Dus waar je ook bent, hoe laat het ook is, je kan je huis in de gaten houden met de Ring videodoorbel. Zie, hoor en spreek met wie er voor je deur staat. Gewoon op je telefoon. Ring videodoorbel. Verkrijgbaar op ring.com en de betere retailer. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Het Frieske Nijs nou. Hield dit meer Frieske instanties hel je haar thuiswerksysteem offline. De gemeente Ljouwert had nieuwskrekt de Citrix-service dichtzet vanwege de mogelijke veiligheidsrisico's. Omdat ik een soort oren instanties het systeem van Ljouwert broeken, kan Bigeliks ek in Noord-Friesland, Waadhoeken en op de Waadeiland net thuis inlogd worden. Nevens de gemeente ben de gevolgen van dit hele verhaal behind. De dienstverlening die kan gewoon teruggaan. Ljouwert had het systeem uit de loft hellen op advies van het Nationaal Cybersecurity Centrum. Onderleiding is de cyberongeval op de digitale systemen van ziekenhuis MCL eerder deze weken. In zijn plak Dron Riepers van de medieprogrammamaker, schreeuwer en acteur Aart Staartjes te hofbracht. Aart Staartjes verstoor Aron Snijn aan de gevolgen van een auto-ongeluk vliegen wieke vreed in Ljouwert. Hij wennede Aron 8 jaar in Dron Riep. In de bibliotheek in het dorp leidde Aron dagen een condoleanceregister dat een soort mensen een boodschap in achterlitten ha. Het themakanaal Zeppelin van de NTR is stuurt van 5 uur al een marathon uit van Sesamstraat-afleveringen dat meneer Aart een prominente rol in spelen. Het Olskwallemierskippen in het Noord-Eersten van Friesland had plannen voor een bestuurlijke fusie. Het gaat om onder oren het Dockinga College, Lutger en het Lauwers College. De fusie moet ervoor zorgen dat het christelijk middelbaar onderwijs in die regio ook in de toekomst bestaan blijft. De squal maakt zich zwaar genoeg de toekomst vanwege de krimp. Die zorgt het voor minder leerlingen en daardoor ook voor minder yield. De fusie kost het zat het nou liek het geen banen en de squallocaties die blijven ook al hier bestaan. Het plak dat de 2 baggerdepots van Wetterskip Friesland bij raad komen is net ideaal, maar wel de beste optie.
Dat zei het wetterskip in reactie op zwargen van de vogelwacht in Raad. Die is leuk omdat de 2 depots dicht op de graaide vogelgebieden komen, wiels er na jaren eindelijk bij sponsjes skriezen zitten. De vogelwacht is benauwd dat die nou versteurd worden zullen. Het wetterskip zei dat nogal wat lang besjoen had en dat dit stuk groen keersen is, omdat hier de minste ski onder natuur wezen zal. Alle vergunningen bin in water, zei het wetterskip. Het waar dan, de lucht is broen, het is wel meer droog, het is een graad of 10. Morgen hebben we kans op een paar buien, maar de zinnen kan direct bij komen. Het wordt zo een graad en nachts kan het een graadje vriezen. S'nachts is het droog, maar de zinnen er aardig bij en het wordt 6 of 7 graden. Collega melkveehouders, wij verkeer bij jou naar Kjellen en Kai in deze joerdijstige regelbrei. Gewoon op de Ljouwter veemerk verzels. Want we mogen nog altijd zelfs bepalen waar we uw oerstallig vee afzetten. Voor de rest wordt het wel voor u regelen. Wees wies, veemerk Ljouwert voor de juiste prijs. Alsjeblieft, uw auto is weer tip-top in orde. Ik kies voor vertrouwd onderhoud van Autovakmeester. Voor alle merken, altijd in de buurt. Kijk maar eens op autovakmeester.nl. Hoi, Piet hier met het weer. Friesland wordt morgen eerst flink schoongespoeld. Maar in de middag veegt een hoge drukgebied alle regen weg. En het zwerfafval blijft wel liggen. En nou, vanuit Lutje Lollem. Het is morgen weer prima weer om het zwerfafval op te ruimen. Netjes hoor, Piet. Nou, bijna dus. En jij? Voor welk stukje schoon Friesland ga jij zorgen? Doe mee op supportervanschoon.nl. Netjes hoor. Omroep Friesland, Noorderwind Live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste jaloeren van Noorderwind Live. En ik doe er een beetje mee. Ze ben nog even aan het soundchecken, dus ik doe in mijn eigen stem een beetje. Ja, ik ga voor even naar Gurben. Ja, dat is een live show, doe kerst het. Beetje tevreden, Gurben? Weer ja, weer. Hoe de soundcheck, ja, wist, ja. Kom ik aan weer bij. Oké. Ja, mooi. Ja, we hier even contact. Zo werkt het Noorderwind Live. Soms maak je even een soundcheckje. En je mag eventueel, als je hem nog meer behoefte had, nog wel even terugspelen. Door wij gewoon een interview. Ik ga eerst even naar Hilda en Matje, want die winnen je nog in verband met boek, winterboek. 23 januari, snits. Zet het vooral in de agenda en ga erheen. Maar je hebt hier nog een verhaal. Je moet nog even oproepen doen. Ja, we hebben nog een verhalenwedstrijd. Ja. Stiert nog uit en dat ken nog ont. Nee, week vreed, 24 januari. Wat voor verhaal moet wezen? Kwart lang? 600 woorden. Thema winterkoek en Sophie. Heat, horror, thriller, mij alles wezen wat je maar willen. Wat maar in het Fries is? Of een streektaal, maar ik hielpers documents, beeld, stelling waar ze binnen oerlijke wees mij. Stuur het op. Beginnen. Ja, i.hedema@avoek.nl of info@avoek.nl. Want is er op Avoek meer informatie te vinden? Boeken van Friesland, ja, via de Avoek. En ook wel op Facebook. Zie je op Boek Winterboek. En stuur het op. De winnaar krijgt een prachtig mooi boekpakket. Maar als je verhaal dat ik voordragen, dus zwaar je wil dat je hem desneunt die jongens binnen. Hij komt in Ensaf. Oh, komt ik nog in Ensaf? Mooi. Alsjeblieft. We hebben al hele mooie verhaal, maar ik ken altijd meer bij. Nou, jou die op het kennen gewoon na weken vreters. En waar weet komt dan op de 31 in Snitsen te lonen. Ik zal even een paar dagen nemen een verhaal van 600 in elkaar slaan. Kom goed jongens, ik tik het leuk. Dank u wel, succes. Ja, dank u. Hilda, Matje, mooi. Goed, ik ga even naar Angela, ik even kwart, want Chantal wil leven. Dat is natuurlijk het benefiet Jong in Zadel Skaaf. Vanaf zo'n uur is te hinnen. Zelf bepalen voor Jilte voor jou. Zij had Jilt nodig en haar zus hier. Nou, we hadden het er al even kort over, Angela, over je zus, maar heeft zij dit al lang, deze ziekte? Ehlers-Danlos is het eerste probleem wat zij heeft. Dat is een bindweefselziekte, daar is zij mee geboren. Alleen doordat het vrij zeldzaam is en daardoor heeft zij jarenlang misdiagnoses gehad. Waardoor zij bijvoorbeeld, er werd gezegd, je hebt fibromyalgie. Nou, dan kreeg zij als tip juist van een reumatoloog om heel hard te gaan sporten. Omdat daarmee de spieren de gewrichten steviger maken. En daarmee heeft zij juist al haar bindweefsel kapot gemaakt. En daarbij heeft ze nog vele andere problemen. Het grootste probleem momenteel is hersenstamcompressie. Dat zorgt ervoor dat zij verlamd in bed ligt. Zij kan niet, zij kan niet lopen dus. Zij kan niet normaal eten. Ze heeft een vloeibaar dieet. Zij heeft hulp nodig met ontlasting. Zij heeft spasmus. Zij kan geen prikkels handelen. Daar heeft zij een koptelefoon voor op en een zonnebril.
Kortom, een hoopje ellende dus. Het is zwaar ellende. Ze is 34 jaar, nog maar. En heeft een 13-jarige dochter. En ja, zij kan niet deelnemen aan het leven. En zij is altijd zo sterk geweest. Zij heeft altijd mij juist het leven ingetrokken. En dat is zwaar. Dat is moeilijk om te zien. Voor haar natuurlijk nog veel zwaarder. Maar dat is gewoon heel moeilijk om te zien. En je gunt het zo anders. Jong, Benefit Sales Kaaf, kist hinnen en oors, jog in op site chantalwilleven.nl. Daar is meer informatie over, want daar kist er gewoon al is maar €1 yield starten. Er is dik in de 60.000 op binnen, maar er moet 100.000 komen van hard naar Barcelona te sturen voor die operatie die heel belangrijk is. Dat mag je nu tussen wel duidelijk bij zijn. Yes. Succes. Dankjewel. En jij veel sterkte ook met je zus. Dat is net leuk, je familie leidensjoggen. Dit is een programma, een lach en een traan. En we zitten samen weer terug naar Gerbe Douwstra. Die stap is letterlijk heel iets. Gerbe, welkom. Dank u wel. We hebben met het zelschap al even jet qua soundcheck. Maar stel even de band voor, zeggen wij altijd. De band is Johanna van der Veen op banjo, Wander van Duin op bas, contrabas en Jan de Vries dit keer op mandoline en dobro. In het programma speelt Johanna ik nog mandoline en Jan ik nog accordeon, gitaar, moelharp en ze zongen mij. En, dus, heerlijk. Ja. Gewoon een feestje. Ik zit even zitten. Morgen is de eerste try-out. Er komt er daarna nog een try-out. En daarna gaan de theaters in ieder geval binnen. Gaan de voor Gerbe mij de voorstelling Te Plak. Wat is het? Te Plak? Is het alleen maar veskes? Is het verhaal? Is het biografisch? Het is een soort van, het klinkt wat opballen misschien, maar het is een soort van muzikale libbensreis. Ja, dat mij toch? Ja. Het is meer dan alleen maar veskes. Het binnen veskes die toch een verhaal onderling met elkaar verbonden worden. Maar vertel ze het ons tegen van die veskes of vertel stem mij wat door die zelf? Ja. Om jezelf. Hoe dreig je dat? Nou, dat is soms dreig. Want op mijn leeftijd hij in je leven het meeste van mij maken. Ja. En daar zong ik hoor en daar schreeuw ik dus ik hoor. Daar heb ik dat verhaal ik hoor schreeuwen. Dus er zit, daar zit een lach en een traan in om het samen te sissen. Zo viel het echt trouwens. De Bingo die zegt ik ben nou 60, 70, 80 het leven, maar voor mij naar beginnen. Dat is natuurlijk altijd wat populair praat. Maar dat gevoel haast oors. Dus zei ze van nou, ik had nou het mooiste wel hoor. Nou, dat hoop ik net. Beetje drama, toch? Er zit hier versie in, dat spelen we nou net. Er zit hier versie in, er zit in het refrein zit dan had nou de laatste eind, maar heel zo mooi is als het begin. Ja. Dan doe ik het ervoor, wissel. En zij is het dus ik. Het is het is een soort tussenevaluatie, maak ik het zo zeggen? Ja, dat maakt voor Sissy. Ja. Dus een soort van je maakt de balans op en wel op een punt, op een moment in mijn leven dat ik me dus heel bot te plak viel. De plak is meer als thuis. Het is daar waar je uiteindelijk graag uitkomen willen, te plak. Dan ben je oprecht thuis en te plak. En daar ben ik op dit stuit in mijn leven wel aardig. En dat verbaast me aan de ene kant wel wat, want ik heb altijd druk in de Holle West en dan kom je net zo gauw te plak. Maar dat is toch slagen en dat zit verwerken in die voorstelling. Dus mij hecht en dieptepunten uit mijn leven en die zit ik weer in die veskes. Het leven, het viert in een auto vaststelling. Waar hij komt te spelen in en hoe dat zit met die trials, dat vertel ik hem straks. Ja, soundchecker, die had ik een optreden bij. Vind ik niet goed? Ja, vind ik. We beginnen met titelnoemer. Dat is het openingsnummer van het stik. Dat is een primeur. Nog net jij er spelen op een radio in elk geval. We hebben natuurlijk verschillende keren gerepeteerd. Ja, het is bekend hopen. Ik hoop dat het goed gaat. Te plak! Live and on the win! De broodreis van mijn lippen kwam ik weten wie mij brood. Lok wie al dat ik naar stribben, ik had geen hegere doelen zo. Hoor amber te afjerjen, zie het in het vaderwisse raam. En ik wie thuis in alle havens, wanneer de week te plaat. Wat een oor mij ik kon zitten, ik volg doch mijn eigen stream. Ik hoed echt alles net te weten, maar leeuwde in mijn eigen dream. Ik liet mij noffelijk dromen, meest op de wegen van gemak. Zag ik thuis in alle havens,
aan ene week te blauw. Want al hast ik ouden handen, rinde die ijs altijd mij. De zinnen schien net van twee kanten, er komen schade op die waai. En dus maar student toch ik kiezen, als je maar kiest voor best in jou. Dan hoest die zelfs net te verliezen, zolang als je die zelfs maar blijft. Het is grif net altijd makkelijk, het paard net altijd lieke vlak. Uiteindelijk vies de gooie haven, en dan bist u te blauw. Want al hast de gouden honnen, rinte die ijs altijd mij. De zinnen schien net van twee kanten, er komen schade op die waai. Op de vrachtreis van mijn leven kwam ik werd ik weer zo woe. Ik vond het lok dat ik naar je stribben, wist lang net op dat slagje zo. Haar hiel wat jaren worden, maar als rek ik onderdag. Wie een besluit de gooie haven, net enkel thuis, maar ik te plaat. Bij die ben ik te plaat. Dank u wel. Ik doe verder geen verhaal uit het stuk nou, want we hebben er heel kwartier hoor. Dus ik weet niet wat Willem is, maar we spelen maar gewoon trouw. Ik geloof dat we dat afpraten. Dit is een noemer, dat alle trialieds die we spelen zitten in het... Oké. Nee, wie er al, hè? Sorry voor wc. Er binnen wel alle trialiertjes die in het stuk voorkomen. Dit zit zo wat aan het eind, dan weet je maar dat ik wat op leeftijd ben. Dan zeg je dat stuk ongeveer. En dan zong ik ook krupsjes en kwaaltjes die je krijgt als je wat op leeftijd binnen. Big Leagues, de kwaal. 1, 2, 3, 4. Doe ik nog een lietsmondje weer en het volle doel van het leven heer. Jij deed graag naar pakers in verhaal. Hij wil aardig oud en grijs en even me echt wakker wees, maar we hebben van harmon vrij wat banaal. Want paken hier vaak altijd praat, dan geeft weer hoe simpel staat. Ik hier geen flauw benul, wat dat krijg weer. Maar ik lei altijd in een deuk en laken me een dubbele breuk uit paken, dan werd dit verhaaltje dicht. Je hebt iets stroes, ik rieskerij, het komt tussen de tegels waai, als ik stier te pissen weer terug. Maar 18 tieren ben voorbij, het is de meeste Lionswijk, hoort je de dij, mijn klompen aan de droeg. Doe ik al krek wat ouder weer, al naar de grutte squallen geer, wie een paak en mebbel bij u zwaai. Passief verhaal, dat bleu me bij, het kwam nou echt wat dichterbij, maar nou wie het kwaaltje van us heid. En die wie altijd boppenbaas, mijn anekdotes hoor de blaas, hij koe vanzelfs ik meer als spaken goed. En al hier is mem er niet bij op, ik zei dat blimke om zijn kop en dan wist ik wel wat er komen zo. Ik spuit als een bronwachtman de uur in waar haast van de wand. Nee, treien fjouwer biertjes mast ik stip. Hoe nou net vaak weer van de kruk, want ik ga amper wetter drukken. Het is nou krijgt een kraantje dat wat dript.
Nood ik zelfs wat op leeftijd komt, ik nog gouden zwebber om de krupjes van uw spaak en hij. Het is blijkbaar een familiekwaal dat innerwurm van een straal grif dat ik niet zonder les van krijg. Ik heb al bij de dokter wes aan onderzoek dat in het best gewoon mooie pittig grif wat ik bedoel. Maar ik zit neer en hoort me stil, dat komt maar zat het commercieel, zwaar genoeg de toekomst had je doel. Het giet bij mij, ik altijd mooi, wie krijgt een bolle in een stal, 2 keer 1000 armen blier en goal. Nou maakt de naks wel 5 keer uit en mij de sleep nog in een stuk krijg ik nog krijg een romerglasje vol. Het stroes die grieskerij, het kalt tussen de tegels wij, als ik steer te pissen weer droeg. Maar ach, die tieren ben voorbij, het is dan meestal Leienswijk, had je de dij, mijn klompen amper droeg. Ik had je de dij, mijn klompen amper droeg. Ik had je de dij, mijn klompen amper droeg. Kan er nog? Hey! Jo, moet even de dobro. Even verkleden. Hij is hartstikke Dit liedje zit er in, dat zit al vrij in het begin. Want het beschrijft dat wat wij het liefste doorgemeisje dat is vanzelfs mij de muziek op een paard. Gaat er iets mis? Gaat goed toch? Oké. Ja? Ja, klopt wel. Oké. 1, 2, 3, 4. Het is vrij te jong, het werk is ding, het weekend van de door. Ik liet alles zwargen achter me, de drukte on en oor. Rie nog even naar de pomp en ik smiet het diesel vol. En als ik dan op Hozon ga, weet ik wel wat ik wil. Ja, als ik dan op Hozon ga, weet ik wel wat ik wil. De sneeuw een meter heest in de blommen op het ruit. Doch de winterbannen om de bus, het maakt het mij net uit. Er is neer dat mij nog keren ken, ik zeg altijd trouw. Dit is van alles een vrouw, wat ik het liefste doe. Dit is van alles een vrouw, wat ik het liefste doe. Op een paard, de gitaren in de kop. Een paard, mij de holle vol muziek. Op een paard, maak het mij net uit waarheen. Ik rijd om mijn eifertje vinden. Want als ik maar speel je ken, viel ik mij riek. Is mijn leven nog zal leef ik maar er dag zo uit. En maar jij ik dan de door in jou, ik haar nog een tut. Zie weet ik wel, ik kom weer thuis, al praat ik nog zo stoer. Maar het speelje zit mij in het bloed en dat je het niet weer hoort. Het speelje zit mij in het bloed en dat je het niet weer hoort. Op een paard, de gitaren in de kof. Op een paard, mij de holle vol muziek. Op een paard, maak het mij net uit waarheen. Ik rijd om mijn eifertje vinden. Want als ik maar speel je ken, viel ik mij riek. En yesterday garten has, dan is de jong voorbij. Ried ik nu door de nacht het paard weer om naar dij. Op een paard, de gitaren in de kof. Op een paard, mij de holle vol muziek. Op een paard, maak
Want als ik maar spelen kan, viel ik mij riek. Ja, als ik maar spelen kan, viel ik mij riek. Plak, geweldig. Wat een prachtige muzikanten. Je hebt Gerben Douwstra, Wander van Duin, Johanna van der Veen, Hamstra en Jan de Vries. 18 januari is morgen, Jeste Mar, Meerzicht. Het is een try-out. 24 jaar uitverkocht trouwens. Oh, dag. Hoe is dat meer op de net? 24 januari is Baart, de locatie? Ja, daar zijn locaties voor. Ja. Dus de tweede try-out. En dan de grote première is in Drachten in de Lawaai. Uitverkocht. Daarna, dames en heren, De Pijn, De Gediek, Frentjer, Nes, Snits, Botenpost, Jervin, Orde Marm. Het is al hier te plak van Gerben Douwstra, een theatershow dus. In een puur persoonlijk avondvullend programma. Ik kom zeker del. En ik hoop je hem tu zegt. Net stinnen maar erin. Vind ik ook. Dank u wel, dank u wel. Graag gedaan. Hoi. Gerben Douwstra, dames en heren. Applaus voor de man. Lekker pro respect voor haar en de muzikanten. Op de achtergrond, dames en heren, jij de soundcheck van wat er op dit stuit in de hal van Omroep Friesland gebeurt. Wanneer even Del. Dolf, zijn we klaar? Ja, klaar hoor. Ja. Daarin ik terug. Want jij misschien al de loeden van Crescendo. Dat zijn blazers. En straks heb ik nog het trommelgeluid van Syncope. Als ze het noemen helemaal live, maar gisteren in de yoga. Maar wat maakt dat hun hier? Ja, zie je, ik ben een mooi jongen in de Oase, in Drachten. Dus in de tjerken? In de tjerken en jou is een geweldig groot concert. Zijn net al in, hè? Nee, Crescendo, Big Band en de Piepergaaltjes jongens. En dit is een geweldige groep natuurlijk van talent, de Syncope. Ik zeg iets van dat je hem smal in land toont, breed cultuur. Het is een soort showcase. Even zien wat je hem kennen misschien al. Ja, en mijlkoor, hè? Want muziek verbindt en dat laten we dus mooi aan de Sjen daar in de Oase. En wil je in Skoftek nog even roensjen, dan kan je prachtige schilderijen en ik weet net meer zien van de kunstkwadraat uit de Bornburgum. En er komt een mooi gedicht van de gemeentedichter, de wethouder Iepent het en de voormalige gemeentedichter. Die zullen het al hier even onkel praten. Avondvullend programma dus. Het is super, kom maar even te zien. Maar deze toppers dus. Ja, zeker geweldig. Nou, laat ze maar spelen. Ja, nou ja. Had zo'n programma oefenen of net? En door ze meer dan in je noemer, want ze toch hier in je noemer, maar. Je weet, de Julianne. Ja, nee, ze halen hier een blokje van een kwartier. Er komt 2 keer een kwartier komen ze op het podium. En de Crescendo en deze groep, ik Syncope. Ik wou even een rondje bij. Hoe is het? Geervliet. Mag mee. Noem het live aan. En Crescendo. Live.
Crescendo. Sinko, dank dat je meer kon wil. Dat heel eindelijk jou het morgen om zo'n uur in de Oasekerk in Drachten, dames en heren. Zijn maar nog volle meer muziek en gedichten. Cultuur in de breedste zin van het woord. Dank wel nogmaals. Net stinnen en erhinnen. En dit weer Noorderwiel live. Hoi. Dank wel.
Oud-wethouder Jos van der Horst zei het al over zijn gemeente. Smellingerlaan is onbestuurbaar. En dat liep te kloppen. 3 wethouders binnen opstapt in 2 jaar tijd. Wat is er toch onderhaan in Drachten en omstreken?